Door de coronacrisis is digitalisering de laatste tijd in een stroomversnelling gekomen. We doen van alles online, zeker nu we nog een hele lange tijd thuis zitten. Van online vergaderen tot het installeren van de corona-app. En al die digitale zaken die zijn eigenlijk niet zonder consequenties. Want wat voor uitwerking heeft al die digitalisering op onze democratie? Hoe ver mag de overheid gaan in het sturen van data, ook als het voor de bestwil van het publiek en van de burger is? En hoe zit het met de publieke verantwoording daarover? Daar gaan we vanavond over praten. Welkom hier in de balie, voor de mensen hier in de zaal, maar ook voor de kijkers thuis. Fijn dat jullie er allemaal zijn. Mijn naam is Sophie Ruttefrans. Ik ben programmamaker bij de balie en vandaag ook jullie gespreksleider. En dat doe ik niet alleen, want naast mij zit Jasper Zuren. Dankjewel, Sophie. Ja, als Raad voor het Openbaar Bestuur hebben we samen met de balie een driedelige serie georganiseerd over democratie in digitale tijden. De eerste avond ging over waarheidsvinding. Hoe de feiten van de fictie te onderscheiden. De tweede avond ging over kritiek in crisistijd. Hoe om te gaan met kritiek bijvoorbeeld ten tijde van corona. En vanavond gaan we het hebben over sturen met data. Hoe bijvoorbeeld om te gaan met een app zoals de coronamelder. En voor ons als Raad voor het Openbaar Bestuur is vanavond ook wel bijzonder. Omdat wij momenteel bezig zijn met de voorbereiding van een advies. Dat advies gaat ook over sturen met data. En wij willen onze eerste ideeën daarover vanavond presenteren. En ook ophalen. Kijken hoe daarop gereageerd wordt en kijken of wij ons advies nog verder kunnen aanscherpen. Ja, dus vanavond is eigenlijk ook een beetje een proeftuin voor jullie. Dus we gaan het zeker over al die dingen hebben. Het is belangrijk om nog even te zeggen dat je vragen kunt stellen en later ook nog stellingen kunt beantwoorden via Menti. Dat kun je doen door naar menti.com te gaan en de stemcode is dan 2273875. Nou ja, als je dat niet helemaal nu opgeslagen hebt, dan komt het straks ook op de schermen te staan. Dus daar geen zorgen over. We gaan inderdaad meteen maar even luisteren naar het advies of het testadvies wat nu samengesteld wordt door Martine Brandehorst. Zij is sinds oktober 2016 gemeentesecretaris en algemeen directeur van de gemeente Gouda. En ze is ook raadslid van de ROB. Dus kom vooral naar voren. En er mag best geapplaudisseerd worden, ook al zijn we met niet heel veel. Ja, Jasper zei het al, mooi dat ik hier mag staan, omdat we midden in het adviestraject bezig zijn. En wij willen vooral een advies als Raad voor het Openbaar Bestuur, dat niet alleen maar een analyse geeft van wat er aan de hand is, maar wat vooral ook ingaat op wat we eraan kunnen doen. Dus een soort van handelingsperspectief. En dat gaat over sturen met data en met name over het belang van verantwoording, publieke verantwoording. En ik laat eerst even een aantal citaten of mediazaken zien, wat we in de krant daarover lezen. Dat is voor jullie niet te lezen, maar ik zal het een aantal noemen. Iedereen kent natuurlijk de Belastingdienst, maar er speelt meer wat er speelt. Bijvoorbeeld een artikel, rechtszaak tegen Uber in Amsterdam, chauffeurs willen werking van algoritmes weten. Maar ook de online dienst onthult tegen betaling privénummers zonder toestemming van de betrokkenen. En ook een uitbaten van reclameborden die in de openbare ruimte voorbijgangers in Europa wil gaan volgen met anonieme mobiele data. En ondanks de toeslagenaffaire, een ander artikel, blijft de overheid dubieuze algoritmes gebruiken. Tijd voor een toezichthouder. En zo kan ik er eigenlijk nog wel tientallen noemen en waarschijnlijk ook bekend voor jullie. Maar daar gaat ons advies over. Het is een actueel thema en wat is er nou nodig als het gaat om sturen met data en met name als het gaat voor de publieke verantwoording. Want wat wij merken als raad is dat de oude mechanismen van verantwoording, die passen niet meer. Eigenlijk als je legitimiteit van de overheid in stand wil houden, dan is er een andere vorm van publieke verantwoording nodig. En wat je ook ziet, een kloof. Je ziet eigenlijk een kloof tussen politiek, techniek en uitvoering. En ook wel, je kunt het ook zeggen, tussen wet, het is code en tussen praktijk. Je ziet dat als je kijkt naar de politiek, dat die nog niet op het niveau staat van de techniek, dat de techniek doordendert en dat het enorme implicaties in de uitvoering kan hebben als je daar niet aan de voorkant goed over nagedacht hebt. En de vraag is dus, hoe kunnen we nou zorgen als overheid en als openbaar bestuur dat we dat gaan veranderen? En dat je wel die verantwoording en die legitimiteit als het gaat om sturen met data vasthoudt. Daar kunnen we heel veel over zeggen. Wij denken dat er drie belangrijke verklaringen zijn. Als het gaat waarom het nu niet goed gaat. Allereerst de transparantieparadox.
Wat je ziet is dat er steeds veel meer data van burgers verzameld worden. Er is steeds meer bekend van burgers, door marktpartijen, maar ook door de overheid. En wat je ook ziet is dat eigenlijk burgers steeds minder weten over de partijen die sturen met hun data. Dus wat er met hun data gebeurt is steeds meer onduidelijk en eigenlijk een black box. En dat is ook de tweede, als je het hebt over die black box society, zie je dat er heel veel data verzameld wordt. Er is heel veel data, maar waar zijn de publieke waarden? Is er aan de voorkant nagedacht over wat willen we met de data en wat zijn belangrijke publieke waarden? Wat willen wij als het gaat om de ethiek? Wat willen we als het gaat om legitimiteit? Wat willen we als het gaat om rechtvaardigheid? Dat soort publieke waarden zijn heel vaak niet in beeld en daarmee de black box society. En als derde wordt dat nog versterkt door de digitale ontsporing. Je ziet in toenemende mate dat als data voor een bepaald doel verzameld wordt, dat ook die data voor allerlei andere doeleinden gebruikt worden. En als je het dan ook nog hebt over machine learning en zelflerende algoritmes, versterkt enorm die loop. Nou, ik denk dat heel veel van dit soort zaken bekend zijn. Maar wat kunnen we er nou aan doen? Want je merkt toch een soort handelingsverlegenheid. Veel mensen zien wel, en ook bij de overheid, van we moeten hier iets mee, maar wat? En daar hebben wij ook als raad echt over doorgesproken en ook mensen over gesproken en bij stilgestaan. En ik hoor ook heel graag hier straks aan tafel of daar nog zaken zijn die we daar aan kunnen toevoegen of veranderen. Er zijn een aantal dingen. Ik begin even met de overheid zelf. Allereerst, en dat lijkt een dooddoener, maar hij is cruciaal, het substantieel versterken van de kennispositie. Dit hele onderwerp is niet iets van de techniek. Het is niet iets van de IT-afdeling. Iedereen weet, als je het hebt over HR of over financiën, dan weet iedereen er wel iets van. Maar als je het hebt over data en je hebt het over ICT en je hebt het over techniek, dan is dat veel meer een black box en veel mensen mijden het ook. Terwijl het enorm strategisch is. Het is een strategisch onderwerp waar je aan de ambtelijke top, aan de politiek, aan de volksvertegenwoordigende kant echt moet investeren in je expertise. Het is iets eigenlijk IT voor not IT'ers, zo zou je het kunnen noemen. En dat kun je niet alleen. Je hebt ook expertise nodig die heel schaars is en die je niet als overheid in je eentje moet doen. Dus je kunt als iedere gemeente of als iedere provincie of als ieder departement kun je gaan proberen om expertise naar binnen te halen. Dat gaat niet lukken omdat die zo schaars is. Je moet dat echt met elkaar doen, maar je moet hem wel naar binnen trekken. Want we lopen achter en als je niks eraan gaat doen, loop je nog veel verder achter. Een tweede is het proces van datasturing en met name de transparantie erover. Want je kunt veel zeggen over de corona-app en je kunt er van alles van vinden. Maar wat er heel mooi aan is, is dat dat samen met experts en burgers is ontwikkeld. Die zijn betrokken in dat hele proces en dat was eigenlijk een hele bijzondere vorm van ontwikkeling en aanbesteding. En wat wij zeggen is dat je dat veel vaker moet doen. Dus als je aan de slag gaat met data en je wil zorgen dat het legitiem blijft en dat je erover kan verantwoorden, betrek mensen er dan bij. Doe het transparant en open. En het tweede punt, en dat sluit ook wel aan op die kennis, het is heel belangrijk dat je ook weet welke vragen je moet stellen. Veel mensen denken wel aan de vraag, goh, is het veilig? Hebben we niet te maken met een hack? De privacy wordt ook nog wel vragen gesteld. Maar de vraag als het gaat over, moeten we dit eigenlijk wel met techniek oplossen? Of worden er algoritmes gebruikt? En zo ja, hoe worden die getoetst? Welke aannames zijn gebruikt? Hoe gaan we dat in de praktijk merken? Allemaal dat soort vragen, die zijn vaak niet aan de voorkant dat die gesteld worden. Daarom is die kennis zo belangrijk, maar daarom is het ook belangrijk dat je weet welke vraag je moet stellen. En als Raad voor het Openbaar Bestuur zijn we dat ook aan het bekijken. Dus we hebben nou een hele lijst met vragen om ook een soort handelingsperspectief te geven. Aan mensen die niet zo in die techniek zitten en niet zo in die IT, maar er wel wat mee moeten. Van waar moet je nou naar kijken? Waar moet je nou kennis van vergaren en welke vragen moet je stellen als je aan de slag bent? En als derde hebben we het over politieke focus en structuur aanpassen. En wat we daarmee bedoelen is als je dit onderwerp echt op de kaart wil zetten, dan heb je ook een eigenaar nodig. Iemand die het aanjaagt en iemand die het vastpakt. En wij denken dat het heel erg zou helpen als je daar dus ook bijvoorbeeld een minister van Digitale Zaken van maakt. En als je het hebt bij een gemeente een wethouder. Als je het hebt bij de provincie een gedeputeerde. En dan gaat het met name over dat die het op de agenda zet en op de agenda houdt. En we kennen allemaal als het gaat over de Rijksoverheid, maar ook over andere overheden. Die hebben allemaal een begroting, die hebben allemaal een jaarplan. De Rijksoverheid heeft een schatkist. Die hebben allemaal een accountant die een verklaring geeft.
En wat er in onze ogen ook nodig is als je naar dit thema kijkt, dat je dat doortrekt naar de data. Dus zorg dat je je datakluis op orde hebt. Zorg dat je een datajaarplan hebt. Zorg dat je een datajaarverslag hebt. En zorg dat je ook een datacontrole hebt. En als je zo'n minister hebt of wethouder of gedeputeerde, dan kan zo iemand nou ook zorgen dat we dat eens voor elkaar gaan krijgen en dat er aandacht voor is. Dat is die structuur en die politieke focus. Dit is dus voor als je zelf als overheid aan zet bent. Maar als overheid en openbaar bestuur heb je ook te maken met uiteraard publiek-private samenwerking en private partijen. Het tweede wat wij aanbevelen en waar wij echt op de kaart willen zetten is, als je nou een project of een opdracht of een systeem uitbesteedt, en dat gebeurt heel vaak ook in mijn eigen praktijk, zorg dan dat je ook daar de goede vragen en goede afspraken gaat maken. Dus zorg dan aan de voorkant dat je met die partij bespreekt, wat vinden wij belangrijke kaders? Wat mag je wel doen, wat mag je niet doen? Van wie zijn de data? Welke algoritmen gebruiken? Welke aannames gaan wij kiezen? Bespreek dat aan de voorkant en bespreek ook hoe daarover verantwoord wordt. Dus als je aan de voorkant heel duidelijk je kaders stelt en afspraken maakt over hoe je wil dat er verantwoord wordt, kun je ook als overheid je publieke verantwoording waarmaken. Dat zijn zaken waarvan we zeggen, zorg dat je dat gaat oppakken als je samen met private partijen werkt en daarmee ook je legitimiteit en verantwoording kan waarborgen. En als derde, en dat is ook wel echt nog een leemte, hoe zorg je nou als openbaar bestuur dat je ook met de techbedrijven en de techgiganten, dat je daar ook je rol kan pakken als het gaat om toezicht. Wij zien daar nog echt een leemte en ik denk dat we daar niet de enige in zijn. Er is weinig wet en regelgeving. En als je kijkt, dan zie je dat eigenlijk in Europa daar het meest gebeurt. Dus zorg ook dat je kijkt en aansluit bij de Europese kaders. En wat je ook echt merkt is, wat ze het meest gevoelig voor zijn, is reputatie. Dus wat er in de media verschijnt. Of inwoners of burgers enthousiast zijn of juist niet. De naming en shaming. Dus dat is ook een heel belangrijk onderdeel. Maar de overheid zal daar ook zijn rol moeten pakken. En we zien dat we daar ook nog wel wat te doen hebben met elkaar. Dus als raad zeggen we openbare publieke verantwoording, als het gaat om sturen met data, is essentieel. Wil je dat voor elkaar krijgen, dan zul je ook moeten zorgen dat je zelf die kennis gaat weer. En niet alleen maar bij de IT-afdeling. Nee, het is echt chefzaggen, zeg ik wel eens. Dus juist op de strategische niveaus, als volksvertegenwoordigers en als politiek. Weet er wat van, zodat je de goede kaders kan stellen en vragen kan stellen als het gaat om de verantwoording. Zorg het ook dat het op de politieke agenda staat. Als je met marktpartijen spreekt, geef daar, en niet alleen spreekt, maar ook opdrachten geeft. Zorg ook dat je daar de kader stelt en verantwoording eist. En denk na over hoe kan je toch die toezichtskant op de private partijen beter in kaart brengen en ook handelingsperspectief opgeven. Dat is de koers waar wij nu als raad mee bezig zijn. En ik hoor heel graag ook straks van het panel en anderen, het kan ook via de chat, wat dit oproept. Zijn daar reacties op? Kan het aangescherpt? Missen we nog hele belangrijke dingen? Zodat wij daar ons advies ook mee kunnen verbeteren en we hopelijk daarna er ook echt iets mee gebeurt en het voorbij die analysefase gaat. Dat was wat mij betreft de introductie. Ja, Martine die gaf het al aan dat we heel benieuwd zijn wat u thuis of u in de zaal van deze ideeën vindt. En om op gang te komen willen we beginnen met een aantal stellingen, zodat we het gevoel kunnen peilen. En als het goed is, komt de eerste stelling nu in beeld. En die luidt, er is niet voldoende transparantie rondom het gebruik van data door de overheid en politieke partijen. Eens of oneens? Geeft een vrij duidelijk vrij eenzijdige uitkomst. Ik stel dan ook voor om maar meteen naar de volgende stelling te gaan. De ontwikkeling van apps door de overheid is een gevaar voor de samenleving. Bent u daarmee eens of oneens? Nou, er zijn mensen dan weer positief over eigenlijk. Hoeveel mensen stemmen er dan mee eigenlijk? Hele dat kunnen wij nu vraag. Niet nee, dat nu kunnen niet we niet zien. In ieder geval drie mensen er mee eens. Okay. Nee. 7 hoor ik van de techniek. Ja, nu wel. Kijk. Laten we weer naar de volgende stelling gaan. 7 en dan 1/3, 2/3. Ik vertrouw erop dat de overheid na de coronacrisis ook privacy hoog op de agenda laat staan. Bent u het daarmee eens of oneens?
twee mensen gestemd nu. toch een beetje 50-50. Nou, het neigt wel naar oneens, denk ik. Dan hebben mensen toch niet zo heel veel vertrouwen in de overheid. Kan aangewerkt worden. Volgende stelling. Martine refereerde er net al aan. Er moet een minister van Digitale Zaken en Datahuishouding komen. Nou, daar is, daar is iemand het niet mee eens. Is er iemand in de zaal die... die daar een toelichting op zou willen geven? Of iemand thuis die daar een vraag over zou willen stellen? Ja, kan ook via Mentimeter natuurlijk, maar ook via Lola. Die komt naar je toe met de microfoon. Heeft er iemand gestemd bij deze laatste zaal? Heb je één iemand nog hier zitten? Ik was met deze stelling eens. Ik denk dat er vanuit de overheid veel meer regulering kan komen wat betreft het gebruik van data. Ja, dat ligt nu nog vooral in de handen van de gebruikers van die data, of in ieder geval de tech corporates die ermee in handen zijn. En het is vaak, zoals al eerder gerefereerd werd, een soort black box wat er nou daadwerkelijk mee gebeurt. Dus eigenlijk loopt de politiek hier achter op wat er in de samenleving als speelveld gebeurt. Doordat daar verder vrij weinig tot geen regulering over is. Dus vandaar dat ik het hiermee eens was. Oké, dankjewel. Marleen, vind jij dat er een minister van Digitale Zaken en Datahuishouding moet komen? Ja, zeker. Overigens laat dit wel zien dat je niet datagestuurd debat moet voeren. Want met N is 9 kan je toch niet iets zeggen over wat de Nederlander vindt. En jullie hebben de neiging om dat wel te doen. En daar gaat. Dus ik vond het wel grappig dat... Dit laat zien hoe snel iets, soort zogenaamde data, leidt tot van, nou, dat zal dan een waarheid zijn. Dus wou ik even zeggen. Ja, dat is een goede kritische noot. En om even meteen jullie te introduceren, want hier zitten Marleen Stikker en Jan Middendorp. Die praten vandaag met ons. En we hebben ook nog via Zoom Brenno de Winter. Die praat ook mee. Dus dat is wel even goed om voor iedereen te weten. Jij zei meteen van, dat doen jullie vaak met een klein data iets peilen. Nee, wat je natuurlijk ziet is, nou goed, dat is misschien de vraag waar het over gaat van moeten we datagestuurd beleid voeren? Want dat wordt niet eens meer ter discussie gesteld. Het is meer van hoe doen we dat? Terwijl in heel veel gevallen je denkt, nou ga eens met iemand praten. Laten we vooral geen data gaan proberen te gebruiken, want data in zichzelf zijn geen objectieve werkelijkheid. Dus data zijn niet neutraal, de manier waarop data gegenereerd wordt is mensenwerk. Elke categorie die je aanbrengt, als je alleen maar ja en nee aanbrengt, ja, dan kan de nuance er al niet meer tussen zitten. Dus elke keer dat je iets tot data verklaart, heb je al een hele duidelijke greep in die samenleving of in de betekenis gebracht. En daarna moet je dan weer gaan verklaren van, nou, wij hebben daarom deze categorieën aangebracht, deze database ingericht, dit algoritme erop losgelaten, deze analyse. Dan, nou, dan komen we ook nog eens een keer en dan is er dan ook nog eens iets zelflerend geweest. En dan komt er een uitkomst. En uiteindelijk zeggen we, ja, die uitkomst vinden we wel of niet interessant om mee te werken. Maar wie bepaalt dat? Ja. Dus het vraagstuk van datagestuurd beleid is voor mij ook grotendeels. Is dat altijd nodig? Is het niet soms een verschuiling achter iets waar je geen zin in hebt? Nou, met mensen een intensiever proces aangaan en echt een gesprek aangaan. En daar waar het natuurlijk wel handig is, daar waar ons eigen vermogen om dingen te begrijpen, te doorzien... kan het heel handig zijn. Dus ik zeg zeker niet dat het niet handig is. Maar ik zou eerst wel eens die aanname eens een keer willen vragen. Want je merkt nu dat heel veel ambtenaren bijvoorbeeld weggepoeierd worden door mensen die net van een of ander AI-cursus af zijn gekomen. Die roepen, nee, maar nou weet ik het. En ik heb data. En dat is dus beter dan wat jij weet. Dat zijn soms mensen die heel veel weten over armoede en over allerlei vraagstukken. Die vragen om levenservaring. Om heel veel kennis van echte mensen. Nou, we hebben gezien wat er nu rondom de Belastingdienst gebeurt. Dat is echt niet een uitzondering. Daar maak ik me grote zorgen over. Dat we die aannames niet al in eerste instantie ter discussie stellen. Ja, en al meteen precies. Erin rollen en zeggen, nou, en dus moeten we data... En met data gaan we alles oplossen. En nou, dat vraagstuk zou ik wel als eerste willen adresseren. Jan Middendorp, lid van de Tweede Kamer voor de VVD en ook belast met de portefeuille Digitale Zaken. Ik zag jou druk meeschrijven tijdens het verhaal van Martine. Wat heb jij vooral onthouden of meegenomen?
Nou, dat was een heleboel. Dus ik dacht, ik schrijf een paar dingen op. En toen werd gezegd hier even op reflecteren. Het heeft wel zo'n beetje de laatste 2 jaar kamerwerk geraakt, als het niet meer is. Dus laat ik 3 dingen zeggen. In de eerste plaats, dat digitaal is natuurlijk, heeft een enorme sprong gemaakt. Ook door de ontzettende situatie eigenlijk waar we nu in zitten. De coronacrisis. Ja, vanaf maart zie je toch dat een heleboel dingen die digitale discipelen, als ik ons zo even mag noemen, vanuit ieder vanuit zijn eigen perspectief, al een tijdje zeiden, ook echt gewoon gebeuren. Online onderwijs, et cetera. Dus in die zin is dit een heel tijdige beweging van de Raad voor het Openbaar Bestuur. Om dit te organiseren en dank ook dat ik hier aanwezig mag zijn. Het tweede, denk ik, data gestuurd werken. Ja. Ja, ik denk dat het antwoord daarop ja moet zijn. Waarbij ik natuurlijk eens ben dat nooit in zichzelf iets nieuws is wat al het andere vervangt. Het is een instrument. Data zijn gewoon gegevens, zou je kunnen zeggen. Het is een instrument om beleid te maken. Ja. Heel kort voorbeeld uit de jaren 50, toen economische politiek gemaakt werd op basis van filosofie en theologie. Iemand genaamd Tim Berger, waar is Nederland heel beroemd mee geworden, is toen het Centraal Planbureau begonnen. Die maakte modellen waar data in ging. En dat werd gebruikt om economische politiek mee te maken. Maar dat was nooit natuurlijk een vervanging van het debat in de Tweede Kamer, beleidsmaken. En ja, ik heb zelf een beta-opleiding, dus als je iets wil zeggen over waterstromen, is data heel handig. Dus ik geloof dat daar wel, daar komen we wel uit, zeg ik dan tegen Marleen. Maar daar zitten natuurlijk een aantal randvoorwaarden aan die ook net benoemd worden. En dat zou mijn derde punt zijn. Dat is eigenlijk waarvoor we hier zitten. Want ik hoorde een aantal keer in de toespraak, de openingstoespraak, de politiek loopt achter, er moet regulering komen. En dan heb ik ook een vraag, namelijk wat voor soort regulering? Want het is heel fijn dat nu iedereen zit te kijken van hoe gaan we big tech en allerlei nieuwe ontwikkelingen, innovatie, hoe gaan we dat reguleren? Maar heel veel regulering heeft allerlei effecten die niemand van tevoren kan verzinnen. En mijn observatie van de afgelopen 4 jaar in de Kamer is dat, zeker als het gaat om innovatie, dan past dat niet altijd in het huis van Thorbecke. Maar misschien kunnen we daar verder over op ingaan vanavond. Zeker. En als je je eigen vraag probeert te beantwoorden over die regulering, waar zouden we moeten beginnen volgens jou? Nou kijk, dat is dus ook niet dat is niet zo'n simpel te beantwoorden vraag. Kijk, wat mij heel erg opvalt is dat de structuur die we hebben om beleid te maken, verantwoording af te leggen en op een democratische manier in Nederland beleid te maken, dat is niet noodzakelijkerwijs ook de beste structuur om de enorme ontwikkelingen die we nu zien ook vorm te geven. Terwijl dat wel nodig is, want mensen vragen daarom. Iedereen, toen ik 4 jaar geleden begon in de Kamer, toen had ik het ook over data en digitaal, et cetera. En toen al die mensen begonnen op een gegeven moment te vragen, wat gebeurt er hier? En kan jij als politicus zeggen wat we moeten doen? Nou, jij stelde die vraag net iets anders, wat voor regulering moet er komen? Ja, er werd net in de openingstoespraak ook gezegd van er moet van tevoren gekeken worden hoe die algoritmen dan werken. Nou, even een voorbeeldje hoor, maar dat is echt wel een debat. Omdat je aan de ene kant heb je te maken met een innovatie. Bij niet alle processen weet je wat eruit komt. Dus moet je misschien ook regulering maken die aan de achterkant juist, niet alleen aan de voorkant, maar aan de achterkant ook kijkt of er goede uitkomsten zijn. En nou, daar moet je dan allemaal ook weer debat over hebben. Dus ik denk dat daar nog een heel wat water door de Rijn moet stromen voordat we er zijn. Maar we moeten daar wel mee door, want het is heel belangrijk. Marleen, wat denk jij wat we qua regulering zouden moeten doen? Nou, we lopen natuurlijk enorm achter in heel veel gevallen. We hebben 25 jaar lang eigenlijk het allemaal op zijn beloop gelaten. Of zelfs een aantal wetten aangenomen die niet echt geholpen hebben bij het kunnen reguleren.
Gelukkig hebben we Europa. Je zou kunnen zeggen dat we... En vanuit Nederland is weinig gekomen, maar in Europa is in ieder geval het een en ander al in gang gezet, waaronder de GDPR, de AVG in Nederland. Maar er staat een heleboel ook op potjes te pruttelen daar. Dus er gaat de komende jaren veel komen, ook als het gaat over competitie zeg maar, en mededingingsbeleid, privacybeleid, toezicht op monopolievorming. Nou, je kan het zo gek niet bedenken of het is relevant. En er moet dus overal nog aangepast worden. Deels kan je bestaande wetten gebruiken. En deels moet je dus ook nog echt dingen gaan aanpassen. Voel wat misschien wat te ver. Maar er zijn en dan heb je een... maar wat mij vooral part is, wat ik denk wat raar is, is dat wij hebben ook nog eens een keer iets als handhaving. Dus we hebben wetten, maar dan moet je ze handhaven. Maar we hebben handhavers die nauwelijks voldoende mankracht, vrouwkracht hebben om te reageren op de problemen die er al zijn. Dus, bedoel je dan bijvoorbeeld de autoriteit persoonsgegevens? Nou, de autoriteit persoonsgegevens heeft uitgerekend dat ze iets van 850 man nodig heeft om adequaat te kunnen reageren op de klachten van burgers. Maar ook letterlijk gewoon wat ze zelf kunnen constateren wat er gebeurt aan overschrijding. Maar ook dit speelt ook op het Ierse Hof, waar heel veel van de bedrijven waar we problemen mee hebben, staan ingeschreven. Er is ook een tsunami aan klachten die niet voldoende in behandeling genomen kunnen worden, omdat er onvoldoende publieke middelen zijn om dat in het juridisch proces ook te brengen. Dus als we niet voldoende handhaven, ja, dan heb je ook niks aan die regelgeving. Dus dit gaat wel hand in hand. En er is natuurlijk ook, er zijn nog andere autoriteiten die in zouden kunnen stappen. Die zijn ook allemaal erg laat. Dus autoriteit consumentenmarkt, ik heb daar volgens mij zelf iets van, nou is het 8 jaar geleden of zo gestaan. Met de discussie over Uber en platforms. En toen vond nog 99% van het gezelschap wat er toen was, dat ze verder niet hoefden in te grijpen of dat het niet eens iets is waar ze zich in hoeven te verdiepen. Nou, gelukkig is dat voorbij. Dus ik ben het in die zin, ik ben lichtelijk optimistisch geraakt dat gezeur van al die mensen, discipline, ik weet niet of dat nou het goede woord was, maar dat het een beetje begint door te werken. Ja, het is rijkelijk laat, maar ja, het is wel een keerpunt. En in die zin denk ik ook dat dit niet meer terug in zijn hok kan. Regelgeving, maar handhaving, dat zouden we gewoon nu kunnen doen. Zet daar in ieder geval je investeer daarin. En ik was een beetje teleurgesteld, vertelde ik jou net al voordat we begonnen in het laatste debat, dat weer over de verkiezingen heen getild wordt. Dat, een debat in de Tweede Kamer hebben we het nu. Ja, we hebben nu een tijdelijke commissie Digitale Toekomst gehad met een aantal digitale experts langzamerhand. Dus van mensen die van bewust onbekwaam, sommigen bekwamer dan anderen, naar toch wel bewust bekwamer zijn geworden. Of sommigen zelfs zeer bekwaam. Die gaan allemaal de Kamer uit. Ja. Dus we zitten zo meteen weer met een Tweede Kamer, waar als ik nu naar de kieslijsten kijk, staat er niemand op waarvan ik nu weet dat die al bekwaam is. Dus we moeten daar komt weer een heel groot gat aan. En dat maak ik me grote zorgen over. Ja. Want Jan die gaat weg. Ja, die zat ook in de gaat weg. Kees Voerman gaat weg. Christen Dam gaat weg. De hele commissie loopt leeg. Ja, Jan, hoe zie jij die overdracht in die commissie van kennis? Ik maak me daar minder zorgen over. Ik mag het zeggen, want ik ga zelf ook. Ik heb mezelf ook afgemeld deze zomer voor een tweede termijn. Maar ik maak me daar. Kijk. Ik wist ook niks officieel van digitalisering toen de Kamer inging. En ik denk dat we ook, misschien is dat wel onderdeel van dat momentum wat er nu is om over digitalisering buiten de al overtuigden, is dat beter dan discipelen, of frontrunners, of nou ja. In ieder geval, het debat is veel breder geworden. En ik denk dat je ook in de Kamer nu al ziet, maar volgende periode nog veel meer gaat zien, dat eigenlijk bij alle ministeries is digitalisering gewoon het allerbelangrijkste onderwerp. Dus je houdt wel die silo-denken. Daar maak ik me eigenlijk meer zorgen over dan dat Kamerleden die volksvertegenwoordiger zijn, die zometeen in de Kamer zitten. Ja, als jij bij INW of zo zit, ook daar zijn er allerlei oplossingen die echt heel digitaal gedreven zijn. En dus ik denk dat daar ook weer hele interessante voorstellen uit zullen komen. Ik denk wel, dat is een breder punt, het gaat dus niet alleen om de Kamer, dat de kennis die wij in Nederland zelf opbouwen, door te innoveren, door te werken aan digitalisering en door te kijken wat gebeurt er in de wereld, hoe kunnen we het omzetten in beleid, dat is wel een zorg. Want als we tegelijkertijd zeggen, nou het komt wel uit Europa, je weet niet wat daar vandaan komt en
ik heb altijd op digitaal gezegd, ja, zeker moeten we samenwerken in Europa. Maar dat moeten we wel doen met eigen kennis en kunde, zodat we ook kunnen sturen over wat daaruit komt. Omdat, nou ja, daar zijn een aantal voorbeelden van te geven. Maar ik denk dat dat qua kennis en kunde eigenlijk veel belangrijker is dan die paar Kamerleden. We hebben het tot nu toe eigenlijk heel breed gehad over allerlei soorten data. Maar we hebben ook Brenno de Winter, die zit al een tijdje met ons mee te luisteren. Die is een expert op het gebied van informatiebeveiliging, privacy en ICT. En ook medeverantwoordelijk voor de coronamelder. Dus misschien wel goed om het even wat concreter te maken. En om even te praten over eigenlijk de eerste app die de overheid in no time heeft ontwikkeld. Brenno, kun je ons horen? Jazeker. Fijn. Je hebt naar ons geluisterd. Wat zijn je eerste gedachten hierover? Nou ja, vooral dat het punt van Marleen, dat onderschrijf ik wel heel erg, is dat we op dit moment niet zo heel erg sterk zijn in het reageren op wat er in de wereld gebeurt. Voorop lopen al helemaal niet. Dus ja, ik denk dat het wel degelijk een bestuurder nodig is, een minister van Digitale Zaken. Net zoals we dat bij Financiën hebben, dat thema zo belangrijk is dat je dat niet meer over ministeries kunt verdelen. Als je alleen al kijkt naar mijn vakgebied, en dan hebben we voor de informatiebeveiliging, voor de vitale sector het National Cyber Security Centrum, voor de gemeente de informatiebeveiligingsdienst voor gemeenten, voor de zorg ZZ. En zo kan ik nog wel eventjes de rest van de avond gaan vullen met een totale versnippering. En dat betekent dus dat ook gewoon, bijvoorbeeld op iets spannends als informatiebeveiliging, we ook gewoon informatie onderling niet goed delen. En dat is eigenlijk al jaren mijn doorn in het oog. En zo zijn wel meer van dit soort thema's te verzinnen. Dus ik denk dat een wat strakkere regie wel heel erg nuttig zou zijn. En ook het punt van de toezichthouder. Los van dat deze toezichthouder denk ik veel efficiënter zou kunnen werken, blijft er gewoon het feit dat er heel veel mensen bij moeten. Maar ik denk ook dat je daar wel eens over na kunt denken of dingen soms niet wat slimmer kunnen. Helder. Jij bent ook medeontwikkelaar geweest van de corona-app. Je hebt vooral het privacy-gedeelte voor je rekening genomen. Hoe is dat proces gegaan? Ja, de privacy en security. Nou, eerst is vooropgezet. Ik ben vanuit vanuit een positie waar ik niet zag wat men wilde gaan bouwen en zag dat er een soort techno-optimisme was. Aan boord gekomen toen er een wat concreter plan lag en wat meer in mijn ogen realiteitszin was. En wat er toen is gedaan, is dat er tegen me werd gezegd van je krijgt heel veel ruimte om dat te doen wat nodig is. Nou, een van de dingen die nodig is als je belooft dat je mensen niet gaat volgen, is dat ook maximaal waarmaken. Nou, dat kun je bijvoorbeeld doen door te zeggen van overal waar iets gegevens worden verwerkt, doen we dat zo privacyvriendelijk mogelijk. En die keuze hebben we ook hard gemaakt. Hè. Dus, zelfs als je naar de website van coronamelder.nl gaat, daar zijn gewoon geen cookies, gewoon nul. Beveiliging is eigenlijk op dezelfde manier behandeld. En we hebben alles tegen het licht laten houden, maar dan ook echt alles. Er zijn broncode reviews gedaan, penetratietesten. Er zijn heel veel procedurele audits gehouden en alles hebben we openbaar gemaakt. Om maar gewoon aan te tonen dat je voldoet. En heel vaak wordt er dan gezegd dat dingen niet kunnen. Hè? Bijvoorbeeld het controleren van de broncode. Maar je ziet, het kan dus wel degelijk op hoge snelheid. En het kan dus wel. Dus ik zou juist met de dingen die we dan met de vies woord vaak compliance noemen, een lans willen breken, dat we daar eens wat warmer tegenover gaan staan. Het is gewoon wel goed om innovatief te zijn en toch gewoon zaken goed te regelen. En dat zouden we eigenlijk vooral bij de dingen die de overheid doet veel vaker moeten doen. Ja, jij hebt waarschijnlijk de ontwikkeling goed gevolgd van de coronamelder. Ja, we begonnen mee dat toen duidelijk was dat er een soort hackathon, een marktconsultatie, helemaal nog voordat, voordat het uiteindelijk, toen is er met een groep mensen, onder Bits of Freedom en Burgerrechtenbeweging en nog een aantal, onder andere Waag, een 10 criteria opgesteld. Die zeiden van, daar zou het aan moeten voldoen. Ja, Brenno had die ook ondertekend, hè? Ja, Brenno was daar een van de mensen van die dat ook mee ondertekende. En
Dat was voordat het ministerie dat had gedaan. Dus die waren er heel blij mee. Dat is zo, dankjewel. Dus die hebben dat ook geprobeerd mee te nemen in die uitvraag. Nou, de eerste ronde, dat ging jammerlijk mis. Ging daar mis in die eerste ronde? Wat er mis was, dit was natuurlijk geen marktconsultatie. Het Pavlov-effect is, dat is een marktconsultatie. Dus grote bedrijven, het is zo ingewikkeld, dat moeten grote bedrijven doen. Heel vaak wordt tegen de overheid gezegd, dat kunnen jullie niet. Dat is heel vaak herhaald, waardoor de overheid eigenlijk heel schuchter is geworden als het gaat over zelfverantwoordelijkheid nemen voor digitale ontwikkeling. En eigenlijk wat interessant was, wat in dat weekend gebeurde, was dat een grote beweging Code4NL, waar heel veel ontwikkelaars en mensen met bepaalde expertise, verschillende soorten expertise, mee gingen kijken. Maar ook mensen vanuit die groep van corona, veilig tegen corona, gingen meekijken. En die konden heel makkelijk een beetje zo de nieuwe kleren, zeggen die keizer heeft geen kleren aan. Dus er was een soort raar soort schouwspel, waardoor heel veel meer transparantie ontstond, maar ook allerlei oplossingen, die vage oplossingen die helemaal niet bleken goed te zijn. Dus het was een fantastisch schouwspel van mensen te zeggen, we kunnen dat gesprek voeren. We kunnen wel degelijk met elkaar zeggen, waar moet het aan voldoen? En je kan ook zeggen, ja, dat voorstel van deze partij of van die partij, dat voldoet niet. Nou, daarna is het even weer teruggehaald van dat hele idee dat de markt het wel zou kunnen redden. En toen is op een gegeven moment een nieuw team samengesteld waar die criticasters in zaten. En waar mensen als Brenno bij betrokken raakten, maar ook Code4NL betrokken raakten. En wat interessant is, en mijn probleem nog steeds met die coronamelder is, het optimaliseert voor het verkeerd soort gedrag. Dus ik vind nog steeds niet dat dit de app is die we hadden moeten hebben. Maar binnen het feit dat als je nabijheid gaat meten, waarvan iedereen voelt dat het moest gaan worden, dan is er het maximale gehaald uit hoe je dat dan kan doen vanuit privacyoverwegingen. En is aangetoond dat zo'n proces kan. Wat Brenno net zegt, wat Brenno zegt, dat zouden we vaker moeten doen. Nee, dit zou de manier moeten zijn waarop een overheid, een lagere overheid of de centrale overheid of een provinciale overheid of wat voor een publieke instantie dan ook, dit is het proces wat ze moeten doen. Zo hoor je technologie te ontwikkelen in de samenleving. Dus het is, ik denk dat de case coronamelder in het proces wat uiteindelijk gekozen is, en ik vind het nog steeds voor de mensen als Ron Roosendaal, de CTO van VWS, maar ook de SG en alles, die hebben hier echt gigantische risico's mee gelopen. En ze zijn ervoor gaan staan. Ze hebben dat ontwikkelteam de ruimte gegeven. En daar kan ik alleen maar complimenten voor geven. Het enige, mijn probleem is nog steeds, dit is niet de app die we nodig hadden. Er waren andere mogelijkheden geweest voor, want uiteindelijk met een applicatie stuur je gedrag. En de vraag is, wat voor soort van gedrag wil je nu eigenlijk stimuleren? En die vraag is nooit voldoende besproken. Dus we zijn meteen in die proximity measurement, de nabijheidsmeting met Bluetooth en dergelijke aan de gang gegaan. Binnen dat project heb ik grote bewondering voor hoe men het uiteindelijk heeft uitgevoerd. En zou je dit project zien als technosolutionism? Of? Nou, kijk, even als voorbeeld, er was een OLVG-app die bestond, waarbij mensen zelf konden aangeven wat voor klachten ze hadden. En dan kregen ze meteen te horen van, nou, je moet zich wel of geen zorgen maken, je moet even een volgende stap zetten. Dat stelde mensen enorm gerust. Maar het zorgde ook voor dat mensen een bepaald soort reflectie op hun eigen handelen hield. Dus je hield zelf bij en je had ook contact met mensen uit de zorg. Dat is een heel ander soort gedrag wat je dan stimuleert als je zo'n soort applicatie groot brengt. Je leert je eigen gedrag te analyseren, of dat van je ouders, of dat van je kinderen, of van je familie. Maar waarop gestuurd is een applicatie die je gewoon in je telefoon doet, waar je niks meer aan hoeft te doen. Je kan gewoon lekker alles blijven doen. Het is helemaal geen reflectie op eigen gedrag. En die applicatie, die houdt het wel voor je bij. Ik heb het idee dat, ik zie Brenno enorm zitten schudden met zijn hoofd, dat is wel leuk, maar je zit lekker ver weg in de Zoom. Nou, we gaan zo naar Brenno, maar ik ben even benieuwd, wie in de zaal heeft eigenlijk de coronamelder op zijn telefoon? 3, 4, 5, ja, ik heb hem ook, 6. Nou, oké, dat is goed om te weten. Brenno, waarom zat je zo te schudden? Nou, omdat dit gaat niet over gedrag. Dit draait om infectieziekte. En bij een infectieziekte is het als je daardoor wordt getroffen, dat je duidelijk wil hebben wie zou jij kunnen hebben besmet. En dat is van nature een buitengewoon privacy schendend proces. En wat coronamelder doet is niet zozeer of je nou wel of niet met mensen in contact, dat kan ons niks schelen.
Het enige wat relevant is, is een signaal geven van je hebt een verhoogd risico gelopen. En nu is het verstandig om een aantal stappen te doen. Dus als iemand in jouw buurt ziek wordt en je krijgt dat signaaltje, is het doel dat jij stappen zet die horen bij een infectieziekte. En ik vind dat veel minder een inbreuk maken dan bijvoorbeeld te vragen, nou, bij wie ben je de laatste 14 dagen geweest? Waren er ook nog mensen bij wie je in bed hebt gelegen? Zo ver gaat het. En als je dan kijkt met wat je dus hier doet, die proximity is helemaal niet hier het spannende. Het spannende hier is, ben je langer bij iemand in de buurt geweest waar je een verhoogd risico hebt gelopen? En die anderhalve meter is maar iets heel arbitrairs, want ook op 7 meter ben je gewoon nog te infecteren. En dat blijkt, vrees ik, met de zojuist aangekondigde maatregelen ook wel. We krijgen het er gewoon niet onder. Er is gewoon geen mooi verhaal aan een infectieziekte. Was ook een van de overwegingen dat het mensen zo min mogelijk moeite zou moeten kosten om hem te gebruiken? Nou, gebruiksvriendelijkheid kwam naar privacy en security, kwam toegankelijkheid en gebruiksvriendelijkheid zeker mee. Er zijn ook hele goede designers die daarbij betrokken zijn geweest. Dus ja, dat is wel heel erg belangrijk. Het is niet zo van dat de bedoeling is, het houdt je in de gaten of het is een super stomme app. Ik bedoel, het weet helemaal niks. Jan. En zelfs de melding wordt decentraal op de telefoon zelf gegenereerd. Dus we weten niet eens hoeveel meldingen er zijn. Daar zijn ze in de Tweede Kamer nu van, ja, zoek dat nou eens uit. Ja, dat zijn we ook aan het doen, maar dat kan dus niet via de app. Ik wil heel even naar Jan. Hoe heb jij dit hele proces rondom de coronamelder vanuit de Tweede Kamer gevolgd? Nou, ik heb niet alleen gevolgd. Ik heb ook het debat mogen doen voor de VVD. En ik moet je zeggen, dat was eigenlijk wel een verlichting. Want zoals deze discussie ook aangeeft, kijk, het gaat nooit alleen maar om techniek. Het gaat eigenlijk al heel snel over politiek. Brenno, die volgens mij geweldig werk daar verricht heeft, die noemde ook net, het ging net ook al meteen over privacy, hè, hoe ver moet je gaan. Dus, en dat was bij de coronamelder, is dat eigenlijk, is dat ook allemaal aan de orde geweest. Maar dat is wel gewoon door de Kamer gegaan, zoals een normale wet. En er was ook normale politiek, alleen er zat een heleboel techniek onder. En dat brengt mij ook meteen tot het volgende punt. Hè? Want het mooiste wat je dan eigenlijk zou willen is dat dit dus een goede casus is. Waarmee we eigenlijk al die ongelooflijk ingewikkelde technologische problemen waar, mag ik hier wel zeggen, we zijn onder elkaar in de Kamer heel vaak door allerlei moties en wijzigingen en zwenkingen en nieuwe ideeën, allemaal wijzigingen worden aangepakt in een best wel ingewikkeld digitaliseringstraject. Dat is hier dus eigenlijk niet gebeurd. Het is hier gewoon een normaal politiek proces geweest wat dat betreft. En daar heeft een ongelooflijke hoeveelheid werk in gezeten. En ik denk ook dat dat ook mede zo gelukt is. Buiten alle dingen die echt wel heel goed gedaan zijn door het ministerie en door de club die daaraan gewerkt heeft. Maar ik denk ook dat daarmee te maken heeft dat die druk er was om zo snel mogelijk of op een goede manier, maar toch zo snel mogelijk ook, dit te doen. En daarom denk ik ook dat we hebben natuurlijk gezegd in de Kamer dat moeten we heel goed evalueren, dit project. Hè, want dit zou wel eens dan de golden bullet kunnen zijn. Maar ik heb daar nog wel wat vraagtekens bij of dat bij alles zo gaat lukken. Want ja, dat probleem van het is uiteindelijk ook. Er zijn niet neutrale technologische oplossingen. Je zal ook in dat gesprek over zo'n digitale oplossing altijd in de Kamer een politieke discussie krijgen. Het ging net ook al even, behalve privacy, over hoe ver moet je gaan in sturen met gedrag. Wat is het doel van het instrument wat je aan het ontwikkelen bent? Nou, dat zijn allemaal natuurlijk heel dikke politieke discussies. En daar moeten we, denk ik, als politiek een soort kader voor krijgen. Dat het allemaal net zo goed gaat als met de coronamelder, zou ik dan maar zeggen. Ja, Marleen, als ik het zo hoor, dan als de overheid apps gaat ontwikkelen, zijn die per definitie eigenlijk politiek gedreven. Dus met misschien een bepaalde linkse of rechtse ideologie erachter. Wat vind jij daarvan? Technologie is niet neutraal. Dat is een soort gevleugelde uitspraak langs aan het worden. Maar dat is niet zozeer of de politiek, dat is ook als bedrijven dat doen. Hè. De applicaties die de private sector ons aanbieden, zijn ook niet neutraal. Als je de games die we spelen zijn verslavend en niet voor niks verslavend, want daar zijn ze voor ontworpen.
Onze nieuwsfeeds zijn zo ontworpen dat we blijven hangen in en dat we zelfs bepaalde zaken versterkt worden. Dus maar daar hebben we al een keer eerder over gesproken, volgens mij in deze serie. Dus technologie is niet neutraal. Zeker, data is niet neutraal, maar vooral natuurlijk daar waar algoritmes, dat zijn regels. Als dit, dan dat. Dus daar zitten gewoon allerlei intenties in. Er bestaat niet zoiets als niet-intentionele technologie. Hooguit kan je zeggen, dat vind ik wat allergrappigste eigenlijk, is dat de hoogste vorm van wetenschapbedrijven zijn die zwarte gaten. En dan gaan we daar heel veel geld aan besteden om te begrijpen wat een zwart gat is, wat daar gebeurt. Dat is een beetje, dan ben je echt een diepe beta als je daar iets van begrijpt. En nu hebben de informatie ook een soort zwart gat gecreëerd. Dat is namelijk de black box van de artificiële intelligentie. Dat is zo slim. En dat is zo diep aan het leren, dat snappen we niet meer. En daarom is het heel intelligent. Dat vind ik een hele grappige omkering. Ik denk, in sommige gevallen, als je niet kunt uitleggen hoe het werkt. En dan gaat het met name om daar waar het effect heeft op personen. Dus ik denk, in dat hele debat over data is het belangrijk om wel wat onderscheid te gaan maken. Dus iets wat probeert inzichtelijk te krijgen in grote hoeveelheden visuele data of ergens wel of geen tumor is. Dat kan enorm helpen bij een arts om een interpretatie te maken. Dat is altijd nog zelf nodig, zij of hij, maar betekent dat hij wel ondersteund kan worden daarin. Maar algoritmes die zeggen of je wel of niet recht hebt op een uitkering, recht hebt op een baan, recht hebt op een lening, wel of niet in aanmerking komt voor een medicijn. Ja, daar zitten uitsluitingsmechanismen in. En daar zit, zeker als je zegt, we doen dat op basis van historische data, dan weten we dat die bias is. Dat is dat begrip wat natuurlijk ook vaak tevoorschijn komt. Ja, daarvan kan je niet zeggen, ja, dat weten we niet hoe dat werkt. Dat is gewoon, dat kan je niet accepteren in een democratie. Het moet uitlegbaar zijn. Dus dan kan je zeggen, ik heb een hele mooie deep learning AI, prachtig. Maar ik weet niet waarom het werkt. Ja, je zal dat toch uit moeten kunnen leggen. Als je de een wel iets toestaat en de ander niet. Of iemand iets wel toegang tot geeft en de ander niet. Dus als het niet uitlegbaar is, mogen we het als overheid niet doen? Nee, ik denk dat je gewoon heel simpel moet zijn. En daarom vind ik soms een enorme mystificatie rondom technologie ontstaan. Dus dat is omdat het dan artificiële intelligentie heet, wat trouwens een verzamelbegrip geworden is, is alles wat iets met code en data te maken heeft. Dus het is een soort grabbelton geworden. Net zoals we het ooit met blockchain hadden. Dan riep iemand, ik ga het met blockchain doen. En dan bleek het helemaal niet met blockchain te zijn. Weet je? Dus er is heel veel mystificatie. Het klopt dat die kennisachterstand nog steeds groot is, maar dat is ook omdat de wereld zelf van technologie bijdraagt aan die mystificatie. En dat de Elon Musk van deze wereld roepen van, dan krijgen ze een draadje achter in ons hoofd en dan gaan we naar Mars. En ik bedoel, er zit een soort bla bla omheen, waardoor ook heel veel mensen denken, nou ja, ik snap het niet meer, ik doe niet meer mee. Dat is een soort van bluff. Er is heel veel bluff en nonsens en heel veel start-up geweld die allemaal proberen hun investeerders blij te maken of investeerders aan te trekken. En als je het stof laat neerdalen en gewoon serieus zegt, wat hebben we nou echt nodig? Dan moeten we daar aan gaan werken en moeten we ook zorgen dat het uitlegbaar is, toetsbaar is. En dan kan je van sommige ontwikkelingen zeggen, nou die doen we even niet. Net zoals we nucleaire energie kunnen doen en daar een politiek debat over hebben gehad. We konden ook mosterdgas toepassen, hebben we ook in de Eerste Wereldoorlog nog gebruikt. Ja. En toch hebben we met elkaar gezegd, doen we niet. Ja, we kunnen ook drones die zelfsturend mensen neer kunnen knallen op basis van een soort predictive policing profiel. Ja, het kan allemaal wel. We gaan het niet doen, lijkt mij. Dus alles wat kan, hoeft niet. Ja. En dat debat, dat gesprek, dat moet een serieus gesprek zijn. Het gaat over macht, machtsuitoefening. Het gaat over toezicht op macht. En dat is de kern, de basis van de democratie. En het gaat over onze soevereiniteit als individu, maar ook de soevereiniteit van een organisatie of een land ten aanzien van andere landen. Dat staat op het spel. Te vaak wordt het alleen maar gezien als een soort het is innovatiebeleid, goed voor banen, we moeten investeren voor het verdienvermogen van Nederland. Maar ondertussen zijn we andere dingen op het spel aan het zetten die onze de bestaanszekerheid van mensen en de basisrechten van een land zelf ter discussie stelt. Jan, heb jij wel eens in de Tweede Kamer iets tegengehouden waarvan je dacht van dit kan niet? Of het kan wel, maar we willen het niet. Nou, we hebben heel lang in de eerste instantie over die coronamelder, dat is een voorbeeld, hebben we natuurlijk in eerste instantie een rondje gemaakt waar dat niet meteen door de Kamer kwam. Maar ik denk dat wat Marleen zegt, dat is natuurlijk waar. Er is heel veel mystiek omheen. Het is ook
nieuw. Maar ik zie toch wel dat de hordes iets groter zijn dan alleen het gesprek voeren en met elkaar beslissen wat doen we wel, wat doen we niet. Bij Mosterdgas kan ik dat helemaal volgen. Maar de eerste horde, er is gewoon, dat heb ik aan het begin ook gezegd, je ziet eigenlijk in zo'n politiek, laten we het even op Nederland terugbrengen, want dan zetten we Europa weer even, komen we zo op terug. Maar je ziet gewoon ook een zienswijze. Hè? Dus je ziet economische zienswijze versus een juridische zienswijze versus een bestuurlijke zienswijze. Dat komt ook allemaal terug in wat er net gezegd is over macht en et cetera. En de eerste horde is gewoon onderscheid maken. If then else, dat voorbeeld werd net gegeven, programmeren. Ja, dat wordt nu gedaan in algoritmen die over heel andere dingen gaan, mensen hun leven beïnvloeden, dan we vroeger eigenlijk het kleine groepje wat daarmee bezig was gewend waren. Dus om dat in wet te krijgen en om van tevoren al die vragen die net gesteld worden te beantwoorden, want het zijn allemaal zeer belangrijke vragen. Het heeft enorme impact of bedrijven op een bepaalde manier platformen laten creëren en spullen kunnen laten verkopen. Heeft dezelfde impact als de overheid op een bepaalde manier algoritme gaat inzetten. En ik denk dus dat heel veel daarvan ook, er is mystiek, ja, maar er is ook gewoon in big data, et cetera, is er toch wel een zekere, en zeker bij innovatie, je gaat iets nieuws doen, dus je kan niet altijd van tevoren zeggen waar het eindigt. Dus ja, er moeten checks en balances zijn om te zorgen dat dat op een veilige manier voor mensen gebeurt. En qua machtsconcentratie, et cetera. Maar dat zie ik dus heel vaak botsen met de manier waarop wij juridisch tot nu toe politiek hebben gemaakt. Veel dingen om over na te denken, denk ik. En ik denk dat we gezien de tijd ook even naar Tom van der Meer moeten. Want die heeft ook iets voor ons voorbereid. Hij is hoogleraar politicologie aan de Universiteit van Amsterdam. Hij doet heel veel onderzoek naar politiek vertrouwen, naar kiesgedrag, naar het Nederlandse partijstelsel. En hij is auteur van De Kiezer is niet gek. Hij is ook medeoprichter en redacteur van het veelgelezen weblog stukroodvlees.nl. Dat vanuit de politicologie commentaar geeft op de actualiteit. Tom van der Meer, fijn dat je er bent. Goed te zijn. Ik geef het woord aan jou. Bedankt. In het intermezzo beweeg ik even weg van de inzet van algoritmes in het bestuur, zoals de Raad voor het Openbaar Bestuur terecht agendeert. Die inzet door de overheid in het bestuur draait natuurlijk vooral om vraagstukken van beheersbaarheid, om van efficiëntie vanuit de overheid zelf, maar niet om deliberatie of om verantwoording of om keus. En dat wordt natuurlijk terecht aangedragen door de aanwezigen hier als een probleem, als een gat. In het intermezzo neem ik u kort mee naar de inzet van algoritmes weg van het bestuur en naar de inzet ervan in het fundament van de democratie, namelijk de publieke sfeer, die noodzakelijk is voor keuzevrijheid. Stelt u zich een democratie voor in 2060. Het kan Nederland zijn, of Engeland, of Zweden, dat maakt nu even niet uit. Het is een democratie waarin kiezers nog altijd massaal deelnemen aan verkiezingen voor het parlement. Ze stemmen op partijen die zich inhoudelijk echt wel van elkaar onderscheiden. En die verkiezingen zijn net als nu opmerkelijk schoon. Er wordt dus niet gesjoemeld met het tellen van de stemmen. Het parlementaire debat gaat er net zoals nu soms wat hard aan toe, maar uiteindelijk weten politieke partijen toch met moeite een compromis te vinden. De regering volgt de wensen van het parlement, of andersom. En de politiek en rechtsstaat houden elkaar in balans. Politici maken wetten waaraan zij zelf onderworpen zijn. Kortom, op papier is dit een goed functionerende liberale democratie. Stelt u zich nu eens voor dat diezelfde democratie burgers heeft die steeds meer informatie online verkrijgen via hun digitale platforms, zoals sociale netwerken. Ze lezen niet integraal dezelfde website, maar ontvangen losse video's, artikelen, posts en likes die geheel zijn toegesneden op hun eigen interesses en hun eigen verwachtingen. Sociale mediabedrijven en andere big tech hebben steeds geavanceerdere algoritmes en zelflerende systemen ontwikkeld. Ze zijn hierdoor in staat om verfijnde sociaal-psychologische en politieke profielen aan te maken op basis van je eigen privégedragingen, van elk van hun gebruikers. En tegen betaling verlenen zij toegang tot die profielen aan anderen. Aan marktpartijen, politieke partijen, de regering. Klassieke media bestaan nog altijd, maar zijn voor hun toegang tot hun publiek eveneens afhankelijk van de sociale media. Het onderscheid verzwakt tussen feit en frame, tussen nieuws en advertorial. Politici kunnen bijna op het individu toegesneden advertenties uitrollen die qua vorm en inhoud aansluiten op de prikkels, de angsten, de wensen, de vooroordelen en de vrienden van iedere gebruiker.
Hoe democratisch is zo'n democratie? Dat hangt er vanaf hoe we dit toekomstbeeld doortrekken. In het optimistische toekomstbeeld is deze digitalisering een grote nivelleerder. Klassieke media zijn niet langer de poortwachters van het nieuws. Politieke partijen hebben niet langer een grote organisatie nodig van vrijwilligers die voor hen de straat op gaan om een campagne te voeren. En burgers kunnen via digitale kanalen direct bereikt en geïnformeerd worden. En omgekeerd kunnen diezelfde burgers zelf ook direct in contact komen met hun politici. Maar er is ook een dreigbeeld. Hoe meer burgers worden geconfronteerd met op het individu toegesneden berichten, hoe moeilijker het wordt om als gemeenschap ergens over te discussiëren. Wanneer politieke partijen andere beloftes doen aan bankiers dan aan bijstandsouders, of aan liberalen dan aan conservatieve kiezers, dan worden de twee groepen tegen elkaar uitgespeeld. Laat staan wanneer dezelfde politieke partij schurende of zelfs tegenstrijdige beloftes doet. In een goed functionerende publieke sfeer zal het democratische proces via debat en deliberatie zo'n tactiek corrigeren. Maar wanneer die publieke sfeer gesegmenteerd wordt, doordat kiezers alleen nog maar in aanraking komen met op henzelf toegesneden berichten, dan ondermijnt dit de democratie. En in dat geval staat de individuele keuzevrijheid van burgers op het spel. Ze kunnen nog wel stemmen, maar worden bemoeilijkt in het kiezen. En in dit dreigbeeld, voor alle duidelijkheid, streeft niemand ernaar om de democratie te smoren. Politieke partijen willen gewoon zo effectief mogelijk hun achterban mobiliseren. De platforms willen vooral winst boeken, gebruikers binden. Dus dat hele doembeeld van Dave Eggers' dystopische roman The Circle, waarin de democratie actief onderworpen wordt door big tech, dat is niet bijster waarschijnlijk. Maar een onbedoeld bijeffect kan wel degelijk zijn dat het keuzeproces zelf van binnenuit wordt uitgekleed. De democratie wordt dan een lege huls. Formeel herkenbaar als een democratie, maar funderende principes worden ondermijnd. En dan gaat het vooral om de publieke sfeer en de individuele keuzevrijheid. De publieke sfeer is de ruimte van deliberatie en discours. Het is het middenveld waarin ideeën en opvattingen worden uitgewisseld, verspreid, verfijnd en bekritiseerd. In de publieke sfeer kunnen burgers vrijelijk discussiëren over maatschappelijke problemen zonder verregaande invloed van de overheid of zonder tucht van de markt. Hoe digitale platforms zoals sociale media passen in deze publieke sfeer is nogal dubbelzinnig. Enerzijds zijn sociale media private bedrijven. Maar anderzijds hebben deze bedrijven wel degelijk een grote invloed op de publieke sfeer, omdat ze veel burgers er toegang toe verlenen. Het valt niet te ontkennen dat de discussie over maatschappelijke problemen, opvattingen en ideeën in de afgelopen 10 jaar in belangrijke mate ook, of misschien soms zelfs vooral, heeft plaatsgevonden op bijvoorbeeld Facebook en Twitter. Keuzevrijheid bij verkiezingen vereist een publieke sfeer. Keuzevrijheid omvat niet alleen de formele vrijheid om een keus te maken. Een echte keus vereist ook dat je weet waartussen je kan kiezen. Burgers moeten informatie in kunnen winnen over de standpunten van verschillende politieke partijen en over de meningen die erover bestaan. In een democratische rechtsstaat is de bescherming van de publieke sfeer een kerntaak van de overheid. Natuurlijk mag die overheid zich absoluut niet bemoeien met de vraag welke ideeën wel of geen toegang mogen krijgen tot de publieke sfeer. Maar nu wordt die toegang feitelijk overgelaten aan een heel klein aantal megabedrijven. De overheid moet cultiveren dat we met elkaar in gesprek kunnen en dat niet overlaten aan de markt. Net zoals Marleen Stikker zo net al zei. Nou, wat is nu het risico? De algoritmedemocratie is een bedreiging van de publieke sfeer. Dat uit zich op verschillende manieren. Denk bijvoorbeeld aan de tijdlijnen op sociale media. Het probleem is niet dat mensen gelijkgestemden zijn gaan volgen. Dat deden we vroeger ook al. Immers, als dat het probleem is, dan zouden we nog steeds in contact komen met heel veel verschillende groepen. Want onze identiteiten zelf zijn tamelijk pluriform. Je kan tegelijkertijd VVD-politicus, Feyenoord-fan, literatuurlezer en Avengers-fanaat zijn. En op elke kruising van die identiteiten kom je weer anders gestemden tegen. Het probleem ontstaat pas wanneer algoritmes gaan bepalen welke berichten of welke video's voor jou van belang zijn, op welke jij aanslaat. Onbewust verdwijnt dan een deel van de publieke sfeer uit je blikveld, zonder dat je er zelf voor kiest of zonder dat je er zelf maar van bewust bent. En dat bedreigt de publieke sfeer. Het probleem is ook niet dat politieke partijen jou via sociale media direct proberen te bereiken. Het probleem ontstaat pas wanneer zeer geïndividualiseerde berichten zeer verfijnde doelgroepen gaan segmenteren, onzichtbaar voor de buitenwereld. Dat zal de publieke discussie over die berichten in de weg staan. Microtargeting kan misbruikt worden wanneer specifieke groepen stelselmatig bepaalde feiten, opvattingen of standpunten krijgen aangereikt of juist worden onthouden, zonder dat er echt transparantie tegenover staat. Nou, deze risico's zijn in Nederland om meerdere democratische redenen kleiner dan elders. Dat zit in onze cultuur, dat zit in onze instituties. Maar daarmee is dit dilemma niet
ten principale minder belangrijk. Juist in een liberale democratie moet de overheid de publieke sfeer durven te beschermen, moet die kunnen garanderen tegen een te grote invloed van private bedrijven en tegen de onbedoelde werking van het algoritme. Daarom kwam de staatscommissie Parlementair Herstelsel, de staatscommissie Remkes 1 inmiddels, enkele jaren geleden al met een aantal principes. Transparantie en aftopping. De eerste oplossing hiertegen is dus verplichte transparantie over de inzet van bijvoorbeeld politieke boodschappen bij zowel de regering, politieke partijen en de mediaplatform zelf. Dat helpt in elk geval de journalistieke berichtgeving hierover en zorgt ervoor dat er toch zoiets overeind blijft als een publieke sfeer. Ten tweede is er de mogelijkheid van een verplichte aftopping van de mate waarin algoritmes en microtargeting ingezet mogen worden rond met name politieke discussies. Vergelijk het met de wijze waarop streamingbedrijven als Netflix worden gedwongen om ook in Europa geproduceerde films en series aan te bieden. Of het maximumlimiet dat Frankrijk heeft ingezet op het aandeel niet-Franse muziek op de radio. Zulke aftoppingen leggen in dit geval geen eens eisen op aan de inhoud van de advertenties, maar ze zijn wel toetsbaar zonder toegang te krijgen tot de onderliggende algoritmes of gebruikersprofielen die het bedrijfseigendom zijn van de digitale platforms. Maar dit leidt er wel toe dat verschillende groepen in contact blijven komen met elkaars berichten, met elkaars feeds. Nou, deze twee principes die een aantal jaren geleden zijn voorgesteld, zijn inmiddels ook al opgepakt op gewillige basis door grote mediaplatforms. Twitter bandt advertenties, Facebook biedt meer transparantie en beperkt de mogelijkheid om specifieke groepen te bereiken. Dat heeft overigens veel meer te maken met wat er in het buitenland gebeurde dan wat er in Nederland werd gesuggereerd vanuit de politiek. Nou, mooi toch? Alles is opgelost. Maar die vrijblijvendheid is niet genoeg. Er moest eerst hele grote crisis gebeuren en druk ontstaan vanuit de samenleving en de politiek voordat de platforms overstag gingen. De publieke sfeer is te belangrijk om over te laten aan private partijen. Maar waarom wil de politiek er dan zelf niet aan? Nou, ik zie twee problemen. Ten eerste, politici worstelen met het dualistische karakter van sociale mediaplatforms. Enerzijds zijn het private bedrijven die een netwerk aanbieden. Je kan er lid van worden, maar het hoeft niet. Maar anderzijds zijn het ook gigantisch grote spelers die in de praktijk de toegang tot het publieke debat in te belangrijke mate reguleren. Sociale mediabedrijven worstelen, maar schermen zelf ook met die duale rol die ze spelen. Ten tweede, er is een wezenlijk onbegrip in de Nederlandse politiek over het wezen van de liberale democratie. Zelfregulering is mooi, maar dat maakt het beschermen van de publieke sfeer niet in mindere mate een publieke taak. Dat kunnen we niet overlaten of overdragen aan private bedrijven die vanuit andere landen in de kern andere doelen nastreven. Juist een liberale democratie moet de publieke sfeer durven beschermen. Dank u. Dankjewel, Tom van der Meer. Nou, dat zijn denk ik een hoop aanbevelingen, zeker voor ons Tweede Kamerlid dat hier zit. Hoe heb je daar geluisterd, Jan? Nou, ik denk dat toen Tom zei in zijn doortimmende goede verhaal, dankjewel, alles opgelost, dat hij ook wel wist dat dat niet het geval was. Maar als ik een paar opmerkingen mag maken, hij heeft mooi geschetst hoe eigenlijk de politiek een van die sectoren is die dus gedisrupt wordt door technologie. Ik was in 2008 in Amerika toen Obama verkozen werd en die werkte al met e-mailcampagnes en dat was geweldig. In 2016 was ik in de Verenigde Staten en toen sloeg iedereen 's ochtends de krant open. En toen bleek een van de presidentskandidaten, Trump, heel veel van Facebook gebruik te hebben gemaakt. Toen gingen ze vragen, wat heb je daar eigenlijk gedaan? En inderdaad, dat kon Facebook eigenlijk niet vertellen. Dus wat daar allemaal gebeurd was, even nog afgezien van al die schandalen rondom Cambridge Analytica, et cetera. Maar gewoon wat er gebeurd was op social media, dat konden ze eigenlijk niet terughalen. Dus ik denk dat het punt wat gemaakt werd over transparantie, dat is ook iets, want ik denk dat er ook iets te... Er is wel degelijk wat gebeurd de afgelopen tijd. Ik heb zelf met Asscher een motie ingediend die inderdaad zegt, zorg dat in Nederland tijdens de campagne voor de verkiezingen de advertenties die politieke partijen sturen, dat die ook terug te zien zijn bij de social media platformen. Dat alle social media platformen transparant zijn over waar die advertenties vandaan komen en welke advertenties er geplaatst worden. Dus, en dat werd net ook wel gezegd, dan kunnen ook derden, journalistiek, wetenschap, kijken van wat is er gebeurd tijdens die campagne online.
Dus ik denk dat daar wel degelijk wat gebeurd is. Maar dit is nou typisch zo'n voorbeeld, zoals ik zei, van iets nieuws waar we nieuwe regels voor moeten maken. Want ja, natuurlijk is het uiteindelijk een publieke taak om de publieke sfeer te garanderen. En dat is altijd al zo, vrije en integere verkiezingen. Dat is een taak van de overheid. En daar zijn dus ook stappen in gezet. Maar er zijn inderdaad nog heel veel voorbeelden van dingen die we niet weten. En hier is ook iets heel interessants. Want hier zie je ook dat ik vind dat Nederland zelf over hun eigen verkiezingen moet gaan. Dus de integriteit van onze verkiezingen als soeverein land moeten dat zelf doen. En je ziet dus dat een heel groot gedeelte de afgelopen jaren eigenlijk naar Europa is geschoven. Dus de social media platformen zijn groot en Europa is ook groot. Dus daar is inderdaad, werd ook aan gerefereerd, daar zijn systemen van co-regulering, et cetera, opgezet. Waardoor op een gegeven moment ook politici in Nederland geblokt werden. En toen ik aan de minister vroeg, waarom worden die geblokt, die politici? Toen zei ze, ja, dat is eigenlijk aan dat bedrijf, dat social media platform. Nou, ik vind niet dat een social media platform de scheidsrechter moet zijn in ons publiek debat. Ik vind ook niet dat de Europese Commissie de scheidsrechter moet zijn in ons publiek debat. En ik vind ook niet dat de nationale overheid de scheidsrechter moet zijn in ons publiek debat. Ik weet niet of Tom van der Meer een keuze in die drie heeft gemaakt. Maar ik denk dat we... En dat is mijn laatste punt hoor, maar ik denk dat we dan dus ook op zoek zijn eigenlijk naar die scheidsrechter. En daar is ik denk dat transparantie daar heel belangrijk voor is. Ik denk ook dat de journalistiek en wetenschap daar heel belangrijk voor zijn, maar er is daar niet zomaar een panklare oplossing. We hebben ook een vraag die van het online publiek komt. Die wil ik aan jou stellen, Jan. Politieke partijen sturen zelf toch ook met data om stemmen te werven. Hoe kijken jullie daar binnen de VVD tegenaan? Ja, nou, wij doen dat dus allemaal binnen de wet. Ik denk dat zoiets als transparantie, daar besteden wij ook heel veel tijd aan. En dat doen op zich de meeste politieke partijen. Buiten dat is er dus nu ook geregeld dat er dat in de campagnetijd ook alle politieke partijen die advertenties plaatsen, die moeten terug te lezen zijn. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Maar het gaat natuurlijk veel verder, hè? Want als we gaan nadenken over die scheidsrechter en wat wel, wat niet, op welke manier. Ik blijf even weg bij buitenlandse inmenging. Maar wat is een politieke discussie? Die vraag die komt dan ook al vrij snel op. Welke berichten moeten gesilenced worden of moeten geblokt worden. Dus daar is nog heel veel werk te doen. En ik denk dat het belangrijk is dat politieke partijen in ieder geval als entiteiten, dat die nu de advertenties die zij uitsturen tijdens de campagne, dat je die terug kan kijken en dat je daar ook een oordeel over kan vormen. Marleen, jij wilde daarop reageren. Ja, ik mis ook in de analyse eigenlijk een bepaald gebied. En dat is dat het lijkt steeds van, we hebben of de overheid en die doet iets met digitaal en heeft daar een rol, of het zijn die private partijen. En nou, die zijn op dit moment heel dominant, dus dan moet die overheid dat doen. En die overheid heeft heel veel verschillende rollen. Dat is ook wel eens een keer problematisch. Dus op het ene moment zeggen van de overheid moet optreden, want die moet zorgen dat die wetgeving op orde is en dat er voldoende funding is voor de handhaving. Want het is uiteindelijk ook een politieke besluit of er wel of niet 850 mensen bij de autoriteit persoonsgegevens aan het werk mogen. Want dat is publiek geld wat we daarop in moeten zetten. Maar dus we missen een gebied en dat is gewoon die samenleving zelf. Een heel groot deel van wat we normaal gesproken was regulering in de media, daar hebben we onafhankelijke pers en onafhankelijke media voor. Ja, die zijn buitenspel gezet door de platforms. We hebben die platforms hun gang laten gaan. Die zijn dus niet wettelijk gehouden, die worden dus niet gezien als uitgever en daarmee verantwoordelijk voor de content en gedragen zich alsof ze een telecom operator zijn. Maar ze verdienen aan die content, ze verdienen ook aan het manipuleren op die content. Dus alles, zelfs Trump, ik weet niet of ik daar nou heel blij om moet zijn, die wil dat nu aanpassen, maar om zijn redenen, hè, dus het kan ook hele verkeerde redenen kan je dit willen doen. Maar natuurlijk moet je die platforms verantwoordelijk houden voor de content die wel of niet doorgestuurd wordt. Want zij hebben er belang bij en ze zijn dus daarmee een uitgever. En ze zijn niet neutraal ten opzichte van de content. Nou, dat zou al het spel totaal veranderen. Dus dat moeten we dus ook gaan doen. En dan krijg je de volgende vraag. Hoe zorgen we dan dat sociale media kan blijven functioneren? Want het helpt. Hè? Newsfeeds zijn goed. Nou, je hebt daar technisch al oplossingen voor. Voor gedistribueerde moderatie.
Dus je kan ook daarmee zeggen dat je wel degelijk verschillende partijen rollen geeft in het modereren. En die moeten dus ook verantwoording afleggen. En als je, ja, en dan hebben we dan, ja, we hebben gewoon de wet. We hoeven ook niet zo ingewikkeld te gaan doen. Dus het is niet zo dat we een soort machtsvacuum is. We moeten we hebben daar regelgeving voor. Die kan je dan ook toepassen daarop. Dus ik vind het. En het vermogen in de samenleving om mee te reguleren, verantwoordelijkheid te dragen. Dus niet per se steeds de overheid die dat moet doen of het bedrijfsleven die dat moet doen, maar gewoon tussenvormen daarin. Dat noem je dan de commons of het publiek domein. En daar hebben we niet in geïnvesteerd. We hebben de afgelopen 25 jaar alleen maar geïnvesteerd in innovatie ten behoeve van intellectueel eigendom en patenten van de industrie. Dus daar is wel heel veel geld op de een of andere manier indirect heen gegaan. Dat zijn we op dit moment nog steeds aan het doen, als we niet oppassen. En er is, als het over digitalisering gaat, heeft de overheid heel veel geld besteed om zelf een digitale overheid te worden. Digitaal bestuur, dat is bijna allemaal gericht op zijn eigen back-end of zijn eigen processen. Maar we hebben niet geïnvesteerd in de digitale samenleving. In de kennis, de kunde, digitale technologieën, toepassingen die door publieke organisaties of gehost worden. En daar zit dus, dan hebben we het over een shift überhaupt van het denken van representatieve democratie die alles moet doen naar een maatschappelijke democratie die een positie in kan nemen. En dat mis ik een beetje in het argument ook net. In het democratische spel moeten we het uiteindelijk hebben van de maatschappelijke democratie. Van het vermogen van de samenleving om zelf verantwoordelijkheid te kunnen nemen. En toevallig een heel gesprek gehad vandaag met de ombudsman in Amsterdam over dat burgers zelf, hebben hier op Leidseplein een kleine toets mee gedaan, zelf geluid kunnen meten met open hardware en data die afleesbaar is. Waarbij je, als je mensen zelf in staat stelt elkaar te vertrouwen in het meten van data, niet door een instantie van buiten, maar met elkaar wel. Ik weet wat allemaal nodig is om te zorgen dat data niet gemanipuleerd is. Dus dat doe je er allemaal mooi bij. En er prachtige rollen voor de RIVM's van deze wereld en dergelijke. Maar dan creëer je ook technologie in handen van burgers. In handen, dus data en algoritme in handen van burgers. Waarom gaan we het verdienvermogen met AI investeren voor het verdienvermogen van de industrie, terwijl we de vakbond geen geld geven om AI te ontwikkelen, dus die balans gaat weg. Dus we moeten investeren in digitalisering, kennis, maar ook echt letterlijk digitale tools voor de samenleving zelf. Om daarmee een balans te vinden tussen wat van die overheid gevraagd wordt en van wat het bedrijfsleven op dit te bieden heeft. Nog even terug naar Tom, wil jij daarop reageren? Ja, graag. Ja, ik ben helemaal eens met wat Marleen zojuist zegt, dat we moeten oppassen voor die schijntegenstelling tussen dat de keuze zou bestaan uit overheid tegenover markt. Dat is niet de tegenstelling. Een dominante overheid is de Scylla en een dominante markt is de Charybdis, en daar wil je tussendoor navigeren. Hoe je dat kan doen. Het is inderdaad, enerzijds kan je zeggen, je wil de maatschappelijke partijen, dus de samenleving zelf, in staat stellen om hulpbronnen te genereren waarmee ze die rol kunnen overpakken. Het voorstel dat ik zojuist schetste vanuit die staatscommissie parlementair stelsel is dan vooral ook, hoe zet je dat institutioneel neer? Dat betekent dus dat je de ruimte moet creëren binnen wat nu eigenlijk een marktwerking is van een publieke sfeer, dat de samenleving daarin kan stappen. Dat betekent dus dat je het aandeel marktwerking binnen de huidige publieke sfeer kan terugdringen. En dat doe je door het aftoppen van die algoritmes. Dat creëert de ruimte voor burgers om onderling weer soortgelijke berichten te blijven zien en elkaar te blijven tegenkomen. Hoe je dat vervolgens dan invult. Ja. Wat ik zo lastig vind steeds, om het gesprek, is dat we het dan steeds meteen over burgers hebben. En dan hebben we dus individuele burgers die dan zich tot een staat verhouden. Terwijl, als je zegt, private partijen en de publiek in de zin van de overheid, heb je allerlei maatschappelijke organisaties. Je hebt verenigingsleven, coöperaties, allerlei structuren die op dit moment niet echt goed in hun positie staan als het gaat over algoritmes en data. Dus er zijn geen dataverzamelingen in de handen van publiek, van maatschappelijke organisaties. Die staan helemaal achter in de rij. Dus als je kijkt over de vakbond, dat vind ik zo opmerkelijk, want we zijn dat polderland waar we steeds iedereen netjes in de serre zo naast elkaar zetten. Maar als het in de digitale sfeer gaat, dan heeft de vakbond geen enkel instrumentarium. Ze heeft geen data als het over Uber gaat bijvoorbeeld. We hebben net, was dan zo'n vraag, in een van jullie vragen was,
De Uber-chauffeurs, oh, een voorbeeld wat net gegeven werd. Uber-chauffeurs hebben geen informatie over hun eigen functioneren, over hun eigen reputatie, hun eigen klanten. Maar de FNV heeft al helemaal geen informatie daarover. Dus die kunnen ook met heel veel moeite moeten zij überhaupt in dat spel. Dus we praten over een polderlandschap waar niet meer in gepolderd kan worden. Omdat we dat evenwicht wat nodig is in die maatschappelijke partners niet inzelfde positie geven als het gaat over instrumentarium, data, algoritmes, inzicht en dergelijke. Dus als we dat iets van willen behouden daarvan, dan moeten we de helft van die miljarden die we willen gaan geven aan het verdienvermogen van Nederland op technologie in handen geven van maatschappelijke partijen. Zodat zij dat evenwicht kunnen behouden. Maar daar zie ik helemaal geen investeringsproces op. Het zit voortdurend een soort maatschappelijke acceptatie, waar nog 5% of een soort, het is steeds een soort, we gaan het eerst allemaal innoveren. Daarna gaan we nog maatschappelijk draagvlak zoeken. Jan, dan gaan we met de ethische commissie een beetje kletsen. En ja, het is verkeerd om. Het is verkeerd om. We moeten zorgen dat die balans blijft bestaan. En als we technologie zien als een verlengstuk van macht, dan moet je zorgen dat bij de hele architectuur rondom technologie dat machtsvraagstuk meteen geadresseerd is. En niet pas na afloop. En we kunnen ook niet ervan uitgaan dat de politiek dan nog wel eventjes de boel rechtstrijkt in de Tweede Kamer. Dan ben je gewoon veel te laat. Ja. Ja, het laatste, daar ben ik het zeker mee eens. En het zou zonde zijn om het punt wat voor het digitaliseren van het poldermodel, dat zou misschien wel eens een van die structuren zijn waar we eeuwenlang goed mee gewerkt hebben. Maar wat nu best wel onder druk staat, eigenlijk die observatie die deel ik. En de vraag is of je dat met investeren kan goedmaken. Maar ik ben het wel helemaal eens. Dat was ook wat ik eigenlijk bij mij ook opkwam in de analyse. Dat kijk, die scheidsrechter zijn we dus zelf uiteindelijk. Dat is die maatschappij. En ik denk dus dat daar ook, daarom heb ik ook een aarzeling. Het is sowieso geen één oplossing. Hè, dus, maar ik heb ook een aarzeling bij of dat nou ligt bij de social media platformen verantwoordelijk maken voor wat ze doorgeven. Als je ziet wat ze doorgeven, dan komt daar een enorm nieuwe hoeveelheid van berichten die zij dan moeten checken bij op het moment dat je hun daar verantwoordelijk voor maakt. De laatste tijd doen ze ook al veel meer. Ze blokken al veel meer. En dat roept juist weer vragen op in de maatschappij van waarom dat wel, dat niet. Maar we moeten wel naar oplossingen toe waar de maatschappij zelf kan beslissen. Hè. Je ziet dus dat Trump die wilde inderdaad ook, die kreeg ook ruzie met Twitter. Want die vond namelijk dat niet de bedoeling was dat zij berichten werden gestopt. En zo zullen politici denk ik wel vaker reageren. Dat ligt niet alleen aan Trump, vrees ik. Maar ik denk dat een ander iets wat wel in die sfeer ligt en wat misschien wel een betere oplossing is, is dat mensen ook naar andere platformen kunnen. Dus dan dat je keuzevrijheid hebt in het platform. Een heleboel van die mensen die dus vonden dat Twitter geen politieke boodschappen op zwart mocht zetten, ja, die zijn naar andere platformen gegaan. En dat is ook weer een mogelijkheid om de maatschappij zelf te laten beslissen waar ze hun nieuws vandaan willen halen. Want als het alleen maar drie partijen zijn die via intransparante algoritme iedereen bekogelen, dan dat is inderdaad het gevaar wat je dan krijgt. Maar daar zijn dus, daar moet je dus, denk ik, op allerlei terreinen oplossingen voor vinden om dat te voorkomen. Marleen, hebben we een publiek platform nodig? Ja, daar wordt natuurlijk sterk aan gewerkt. En dat politiek. Kijk, waar we nu mee te maken hebben zijn centrale platforms waar die zich niet aan onze regels en dergelijke houden. En tegelijkertijd wil je ook. Het is zo ongelooflijk goed te begrijpen dat mensen niet allemaal Facebook verlaten, want daar zit hun hele hebben en houden. En het is. We hebben hier een poosje geleden de Facebook Farewell Party in de stad Schouwburg gehouden. Dat was in 2014. Dat was een pijnlijk feestje. Hoezo was dat pijnlijk? Nee, omdat heel veel mensen, 2014 vonden mensen het helemaal problematisch als je zei dat ze bij Facebook weg moesten. En zeker, ik heb toen het voorbeeld van de plofkip. Je gaat ook, je wilt thuis, als je mensen, wil je ook geen plofkip op tafel zetten. Maar als je mensen zegt van we gaan Facebook gebruiken, dan was je op dat moment nog heel erg hip in happening. Of Instagram en dergelijke. Dus het is een heel problematisch gebied, dus er moeten alternatieven komen. En dat is, denk ik, naast alles wat benoemd is, en wat ook mijn advies is, dan gaan jullie stuk, is. Wat ik ook ik heb dat boek geschreven, het internet is stuk, maar we kunnen het repareren. Nou, in dat repareren, en dat is ook de lijn naar wat Brenno net, waar hij op in heeft gezet, waarom hij zich geëngageerd heeft ten opzichte van die corona-app, van niet alleen maar, want dat kan, hè, je kan alleen maar roepen, het mag allemaal niet en we willen niet.
Maar op het moment dat je kritisch bent over technologie, betekent niet dat je tegen technologie bent. Dat moeten we met elkaar leren. Dus in plaats dat je meteen weggezet wordt als een soort aluminiumhoedje figuur die bang is voor alles. Nee, je kan best kiezen voor technologie. Maar dan moet je je uitgangspunten, je aannames helder hebben. Je moet helder hebben wat de sociaal-economische principes zijn daarachter. Je moet de governance goed meteen in de gaten hebben. We hebben daarvoor de public stack ontwikkeld vanuit de WAAG. Wat we ook als advies aan de Tijdelijke Commissie Digitale Toekomst hebben gegeven. Zorg dat je dat fundament op orde hebt. Zorg dan dat je het ontwerpproces goed op orde hebt. Dus zorg dat dat een inclusief ontwerpproces is waar veel partijen aan deel kunnen nemen. En niet alleen maar de stakeholders die je klassiek erbij zet. De corona-app is bijvoorbeeld die hele Code for NL-community geweest, die enorm een belangrijke bijdrage heeft geleverd. Maar ook Maaike Klip, die vanuit het gebruikersperspectief is gaan praten met de GGD's en dergelijke. En dan moet je zorgen dat je dat garandeert in de technologische stack. Dat kan. Dus we is nu een grote groep mensen bezig vanuit, dat heet dan Public Spaces. Dat is een coalitie van maatschappelijke organisaties, culturele organisaties. Daar zitten omroepen bij, festivals, zalen, maar ook langzamerhand steeds meer mensen uit de publieke, andere publieke organisaties. En die hebben zich voorgenomen om dat sociale digitale domein weer te gaan ontwikkelen. Op basis van overigens standaarden die wereldwijd gelden. Dus het heeft geen zin om een klein hoekje hier in Nederland te gaan bouwen. En zeggen, nou, we are safe, want dat werkt natuurlijk niet. Maar wereldwijd is dit gaande. Dus er is een groot programma Next Generation Internet in Europa. Waar ook gaat door, waar die soevereiniteit als uitgangspunt staat. Het interessante vind ik, want dat heeft ook die corona-app laten zien. Je kan dataopslag, hoeft niet centraal, dat kan je ook gedistribueerd, decentraal te doen. Digitale identiteit hebben we oplossingen voor om te zorgen dat mensen niet vogelvrij zijn als ze iets digitaal doen, terwijl je ze wel kunt opsporen met een bevel als het nodig is, als ze iets hebben overschreden. Dus technologisch hebben we eigenlijk alle componenten in handen. Dat zijn wereldwijde standaarden. Dat is dus niet iets wat we een beetje zo uit de losse pols met elkaar verzinnen. Het enige is, we brengen dat nu bij elkaar. En ik hoop eigenlijk in het Field Lab, wat vanuit de OCW gefinancierd wordt, komende anderhalve jaar, we heel groot deel daarvan kunnen realiseren. En ik denk dat de culturele sector een belangrijke rol daarin kan vervullen. Omdat die en in staat is om publiek en engagement en mensen te bereiken. Zelf heel erg worstelt met het feit dat ze in al die vervelende platforms terecht zijn gekomen. Van de YouTubes tot de Instagrams. Dus ook een belangrijk belang hebben om hun eigen waarde. Een beetje hygiëne in dat digitale domein. Het is echt heel vervelend als je voortdurend met hele nare mensen te maken hebt. Nare platforms, terwijl je eigenlijk mooie verhalen vertelt. En eigenlijk dat je dit soort content op de verkeerde platforms brengt. Nee, ik ben daar eigenlijk, ik zeg lichtelijk optimistisch. Ik vind het wel heel fijn als mensen gewoon aan het goede gaan werken. En dat we dus niet denken, dit was het dan. We zitten dus vast aan die partijen. Nee, dat hoeft niet. Als je het handhaving goed op orde brengt en daar voldoende middelen aan besteedt, als je die wetgeving op orde brengt, maar vooral als je met elkaar de alternatieven gaat bouwen en dat ook in je aanbestedingsbeleid afdwingt, door scholen, door zorginstellingen, door de overheden, door culturele instellingen. Ja, dan komen we een heel eind. En ik denk dat in de komende jaar, het heeft wel een aantal jaren nodig. Maar gelukkig zie ik ook steeds meer verdienmodellen die gewoon netjes zijn. Die niet extractief zijn, die niet ten koste gaan van de soevereiniteit van mensen. Dus zie ook bedrijven de goede kant op gaan. Dus ik denk dat daar echt heel veel mogelijkheden zijn. Maar dan moet je wel die bedrijven ook die kansen bieden. En je echt een nieuw terrein creëren. Waarin je zegt, dit wordt je geacht te doen. En als je dat niet doet, gaan we jou niet inhuren. Dan mag je onze technologie niet bouwen. En ik denk nog steeds dat de uitgangspunten voor die corona-app zijn, volgens mij, kunnen heel erg generiek gemaakt worden. En ik denk voor overheidsbeleid, hou je daar vervolgens aan en vraag Brenno om dat dan te gaan regelen. En te zorgen dat gewoon alle technologie die voortaan door de overheid gefinancierd wordt, langs die lijnen wordt ontwikkeld. Nou, dan zal je zien wat voor een enorme impact dat kan hebben. Want we besteden verschrikkelijk veel geld aan de verkeerde partijen. En we hebben ons, een heel groot deel van onze digitale overheid zit locked in bij bedrijven die nog steeds niet zich houden aan de meest basale afspraken over transparantie en toezicht. Ik zag net een aantal vragen ook nog van het online publiek voorbij komen die ik graag wil stellen.
Aan Marleen wil ik... Ik wil ook heel graag van Brenno weten of hij denkt dat dit mogelijk is. Want hij heeft diep in hij is een soort deep throat voor mij nu in de overheid. En als dus je ja zegt, af, dan mag je minister van Digitale Zaken. Ja, als hij dat nou, kan. Brenno. Mag ik dat vragen aan hem? Je mag dat zeker vragen. Eén vraag vanuit het online publiek was ook gesteld aan Brenno. Dus we gaan zo naar Brenno. Eerst wil ik jou nog een vraag van het publiek stellen. Namelijk series als de Social Dilemma. Doen die de zaak juist goed of niet? Je gaf het net zelf aan dat je optimistisch bent geworden. Die Social Dilemma was vrij... negatief. Heeft dat het geholpen? Of? Nou, het op zich irriteert mij het mateloos dat dezelfde mensen die dan zeggen, nou, ik wist van niks en nou ja, dat ben ik nu pas achtergekomen, denk ik, kom op zeg. Ik bedoel, dit hele vraagstuk, ik heb dat ook beschreven, want ik dacht zelf, ik was er toch bij begin jaren 90, midden jaren 80 zelfs. Ik dacht, langzaam wat heel oud aan het worden. ik was er toch bij dat we allemaal heel kritisch waren en ons vragen stelden bij dat optimisme van de Silicon Valley. Ik heb het allemaal uitgezocht en echt gewoon het kritische bewustzijn dat technologie macht is. En en al die vraagstukken waren er gewoon al. En de kritiek op de Facebook van die wereld waren er al. Dus als men dat irriteerde mij aan dat Social Dilemma. Dat ze nu plotseling er baat bij hebben. Ik weet niet. Er zit een soort Amerikaans van, kijk ons eens, nu heel kritisch op Facebook zijn. Anyway, hartstikke goed, want die film wordt door veel mensen bekeken en mensen schrikken zich helemaal een hoedje. En als zij het zeggen, dan zal het wel nu waar zijn. Dus dat is ook prima, weet je. Dus ze kunnen met dezelfde verve waarmee ze het eerst hebben verkocht, zijn ze het nu weer aan het afbreken. Nou, dat is ook weer heel Amerikaans en knap. Dus nee, volgens mij is de Social Dilemma film perfect. Okay. En levert het ongelooflijk veel, ja, zal ik maar zeggen, het levert heel veel ongemak op. En dat ongemak hebben we nodig om te zorgen dat er ruimte komt voor die alternatieven en dat mensen bereid zijn om daar ook stappen voor te zetten. Schoolbesturen, overheden, politici, dat die gaan zeggen, oké, we moeten toch echt wat gaan doen. Oké, dan gaan we nu naar Brenno. Ja. Die gaat dan reageren op jouw vraag en op deze vraag van het publiek. Verandert de crisissituatie aan de manier waarop de appmakers kritisch bevraagd worden? Brenno. Die tweede vraag, kun je die nog heel even herhalen? Die hoorde ik maar half. De tweede vraag is, wat verandert de crisissituatie aan de manier waarop de appmakers kritisch bevraagd worden? Ik denk dat deze app wel een van de meest kritisch benaderde apps is die we in dit land hebben, of die je op je mobiele telefoon hebt. Want er is eigenlijk over heel weinig niet gediscussieerd. Het is volgens mij ook de enige app die je op je mobiele telefoon hebt waar een speciale wet voor is gemaakt. Zou het kunnen dat juist door die crisissituatie zoveel kritiek was en zoveel meer mogelijk was? Dit zijn twee vragen in één. Ik denk dat de kritiek natuurlijk ook wel met de crisissituatie te maken heeft. En dat er ook hoe mensen in de coronacrisis staan, dat een rol speelt. Ik weet niet of we anders minder kritisch waren benaderd. Ik denk ook wat ook wel heeft geholpen in dit geval, is dit is zo transparant gedaan. En dat kennen we eigenlijk niet. Dat voor het eerst ook een mogelijkheid was om überhaupt mee te discussiëren. En ook op inhoud gebaseerd mee te discussiëren. Dus ik denk dat we net daardoor wel een stukje zwaarder hebben gehad dan als dit al heel erg normaal was geweest. Ik weet ook niet of dat heel erg is. Het af en toe is het natuurlijk ook wel eens wil je verder en is het irritant. Maar voor het leeuwendeel waren de meeste discussies echt wel heel nuttig. En is er ook wel heel veel om mensen dankbaar voor te zijn. Omdat mensen ook wel scherp zijn en dingen zien die jij soms zelf niet meer ziet. Dus ik denk dat wel heeft geholpen. Het tweede gedeelte van je vraag, ja, vind ik lastiger om te zeggen. Wat wel is, wat Marleen ook vroeg, en als dat ook je vraag is van, kunnen er dingen die eerder niet kunnen? Ja, we hadden dwingende spoed en dat betekent dat je op een andere manier zaken kunt inkopen. Dat heeft de kwaliteit ongelooflijk veel goed gedaan. Echt serieus veel goed gedaan. En als ik nu kijk naar hoe nu soms dingen lopen met het hele inkoopproces, als ik minister van ICT zou zijn, zou meteen de kwaliteit van wat je inkoopt fors omhoog gaan. Want ik vind echt dat de middenmaat een beetje de norm is en dat de overheid zichzelf daarmee enorm tekort doet.
En dus als ik bijvoorbeeld een code review wil hebben en dat er experts naar de code kijken, dan moet ik een bedrijf gaan inhuren dat ter nauwe nood misschien net een programmaatje kan schrijven. Dat maakt je nog geen goede review van broncode. Dus dat soort dingen, dat denk ik van ja, daar zouden we veel aan moeten doen, wil de kwaliteit omhoog gaan. Kan het? Ja, Marleen, als we het willen, kan het gewoon. En dan moeten we het ook. We moeten het ook met elkaar willen. We doen dit voor de belastingbetaler. Weet je, dat zijn we allemaal. Dus laat. En daar hoort het dus ook thuis. Dus om je een voorbeeld te geven, wat ik nog steeds heel erg cool vind. Ik heb inkoopeisen gemaakt. Hoe je een pentest, een penetratietest, serieus inkoopt. En dat je daar ook echt wat aan hebt. Nou, elk bedrijf wat hem nu wil hebben, of elke overheidsinstelling. Die krijgt hem ook gewoon. Dus ja, zeg maar, daar zie je dat nu opeens ICT-bedrijven die dit soort testen aanbieden, opeens het spel anders moeten gaan spelen, want de spelregels zijn veranderd. Want opeens doet een NS of een ProRail of een ASML, die kopen nu ook dat op dezelfde manier. En anders krijgt ze geen business meer. Dus ja, ik denk dat je daar wel een keer flink met de bezem doorheen kan en dat dat de kwaliteit en de kosten fors ten goede zou komen. Brenno, nog een vraag van het publiek. Ze vinden dat je heel optimistisch bent, maar was er ook iets wat beter kon? Nou, ik denk dat ik dat net al aangaf. De inkoop is echt wel een heel groot ding. Wat in het traject. Nou ja, wat heel grappig is, is er was natuurlijk een enorme kloof. Wij kwamen binnen en we zeiden, ja, maar wij blijven gewoon met media praten en zo. Nou, dan kom je bij ambtenaren en die begonnen van, oh nee. Een halve ambtenaar die met de media gaat praten. Daar denk ik van, misschien moet u de hele Kok-doctrine eens een keer het raam uitgooien. En gewoon onze kant van het verhaal vertellen. Sorry daarvoor, maar het werk gaat soms door. Ja, misschien moeten we even door naar de andere vragen van het publiek. Want we zitten al aan de tijd. Even kijken, wie zijn de belangrijke spelers de komende jaren? Wie moeten we in de gaten houden? Ja, ik weet niet, het is een beetje een brede vraag, denk ik. Nee, ik denk dat je gaf net aan dat je het problematisch vond dat er in Europa zoveel gaande is. Maar ik denk toch dat dat echt belangrijk is om dat in de gaten te houden. Maar ook de Nederlanders die daar vanuit het parlement aan werken, die nemen best grote stappen ook. Het is nog steeds jammer dat Marietje Schaken daar niet meer zit. Dat was een hele goeie. Maar Paul Tang is nu bijvoorbeeld bezig met. Laten we zeggen, we hebben daar een Nederlandse vertegenwoordiging. Maar ook via de ministerraad. Hè. Dus daar kunnen we natuurlijk ook gewoon politiek. Ik merk dat. Paul Tang is bijvoorbeeld bezig met om te zorgen dat het überhaupt niet meer mag dat je profielen opbouwt van mensen. Dat is ook zo'n tapijtje wat je onder het geheel weg kan trekken. Als dat, dat je die dataprofiel helemaal niet mag opbouwen. En dat je dat niet in advertisement mag baseren. Nou goed, dat zijn bij vijf fundamentele dingen. Dat kan je inderdaad niet vanuit Nederland meer doen. Dat moet je vanuit het Europese doen. Maar je moet natuurlijk wel daar een hele belangrijke stem zijn. En dat kan je. Nederland is best, als het gaat over die ministerraden, best een belangrijke speler nu Engeland weg is. Moeten wij de Anglo-Saxische toon, geloof ik, een beetje. Ik weet niet precies hoe dat spel gespeeld wordt. Ik doe nu alsof ik er iets van weet, maar ik weet er geen flikker vanaf. Maar ik zie dat een belangrijk podium is. En ik merk ook bij EZK bijvoorbeeld een verschillend perspectief daar nu op. Dus dat men, dat heel lang is gezegd, regulering is slecht voor de BV Nederland. En nu is het waarschijnlijk de enige manier om überhaupt ruimte te creëren voor bedrijven. Op het moment dat je zegt, we gaan wel degelijk aangeven wat wij verwachten van bedrijven als het op die digitalisering gaat. Dus volgens mij is dat belangrijk, heel actief je daartoe verhouden als Nederland op verschillende niveaus. Politiek, maar ook bestuurlijk. Ja, en ik denk dat je goed moet kijken naar de bedrijven en de organisaties en de publieke organisaties die het nu anders gaan doen. Dus die met die alternatieven gaan komen, of dat nu de public spaces partijen zijn, of de bedrijven die dat doen, zoals de Brave en DuckDuckGo en echt maar al die Signal, al die bedrijven die een ander vorm van verdienmodel hebben gevonden, waardoor het mogelijk is om hoogwaardige technologie en applicaties te bieden die dat niet leveren. En waar ik me nog steeds het meest ook van hoop is eigenlijk steden en gemeentes. Ik denk dat die, omdat die wat dichter bij hun burgers staan. Ik weet niet of dat nou precies het helemaal is. En ze dus meer merken van die slimme lantaarnpalen, wel of niet deurbellen die als een soort spionage van hele wijken mogen dienen. Ik denk dat op het moment dat men daar anders gaat denken.
En meer zijn verantwoordelijkheid gaat nemen, ook voor de manier waarop digitale technieken in de publieke ruimte zich manifesteren. Of dat daar een belangrijke stap gezet kan worden. In de zin, dus het hoeft niet alleen maar van de nationale overheid te komen. Ik denk dat gemeentes en steden, de grote steden voorop. En dat zie je ook in internationaal verband trouwens. Dan hebben ze het over Cities for Digital Rights. Ik denk daar heel veel te halen is, omdat je daar ook schaalvoordeel mee kan halen. Als je met elkaar een ander soort inkoopproces creëert. Bijvoorbeeld je investeringen zorgt dat het inderdaad open commons gebaseerde technologie wordt. Dan kan je en die besparingen waar Brenn het over heeft, kun je behalen. Maar je kunt ook zorgen dat het een nieuwe norm wordt. En ik denk dat daar, bijvoorbeeld Common Ground, het project wat bij de VNG loopt. Daar wordt al heel goed werk verricht door een paar mensen die heel goed weten wat er op het spel staat. Dat zou ik graag veel meer ruimte willen geven. Dan heb ik het alleen maar over de Nederlandse context dan. Geef die de Geef Brenno en Common Ground het CTO voor Nederland in handen. En dan komen we heel ver. Jan, wie moeten we in de gaten houden volgens jou? Nou ja, wie moeten we in de gaten houden? Brenno in ieder geval. Dat blijkt wel uit deze discussie. Maar ik denk dat, wat moeten we in de gaten houden? Kijk, ik denk dat in de eerste plaats, ik zei niet dat ik het problematisch vond dat er in Europa een hoop gebeurde. Maar ik denk dat als je het hebt over democratie, soevereiniteit, dat je als land zelf op bepaalde terreinen, een heleboel terreinen, standaarden, GDPR, kan je dat zeggen, ja, dat kan je gewoon Europees regelen. Maar bepaalde terreinen, zoals de vrijheid van meningsuiting in Nederland, ja, daar heeft de hoe de verordening Digital Services eruit gaat zien zometeen, heeft een enorme impact. En Dat heeft ook een terugslag op mensen die in Nederland gewoon verwachten dat hun verkozen volksvertegenwoordigers daar doen wat zij eigenlijk willen. En ik denk dat dat onderschat wordt. We hebben hier een heleboel dingen gezegd over inkopen en over de manier waarop de digitale overheid werkt. Vaak ook als oplossingen voor de problemen die in de private sector, die we ook met z'n allen benoemd hebben. Ik zou echt over 5 jaar deze discussie nog wel een keer willen hebben en dan ons af willen vragen, oké, hoe ziet de Digital Single Gateway eruit? Sorry voor het Engels, maar dat is dus gewoon de Europese Commissie die bezig is regels te maken voor hoe overheden, nationaal, provinciaal, et cetera, hoe die digitaal dienstverlening doen aan hun burgers. Dus het is niet problematisch dat er op Europees niveau een heleboel gebeurt. Een heleboel moet ook op Europees niveau gebeuren. Maar ik denk niet dat we dat kunnen neerleggen bij het Europees Parlement of andere gremia. En ik ben ook iets minder optimistisch hoeveel we nu al, dat gaat beter, omdat wij vanuit de Kamer daar heel erg op drukken, maar die onderraden, die Europese raden, het is niet altijd zo dat de Nederlanders daar hun positie erdoor krijgen. Sterker nog, in het oosten van Europa zijn echt hele andere beelden bij hoe we in de digitale sfeer vrijheid van meningsuiting zouden moeten zien. Ik denk dus dat het punt is vooral wat moeten we in de gaten houden. Technologie is politiek. Dus alle goede suggesties die hier gedaan zijn, daar zijn vast ook weer politiek mensen die daar anders over denken, want het raakt tegenwoordig gewoon mensen. Dus daar zijn verschillende kanten in. En die discussie moeten we voeren. En ik denk ook dat we moeten proberen om nieuwe kaders te maken. Dus het behouden van het poldermodel, helemaal zoals het altijd is geweest, dat wordt gewoon heel ingewikkeld. Zeker als we daar ook in Europees verband aan gaan werken. Dus algoritme is een heel goed voorbeeld. We moeten in de gaten houden dat als we zoiets aanpakken, dat we goed als Nederland kijken van waar werken we op samen in Europa? Hoe krijgen we daar de ideeën die wij hebben doorheen? Wat is heel logisch om te doen. Maar we zullen wel zelf onze positie in moeten nemen. En ik heb daar 2 jaar geleden een initiatief voor genomen in de Kamer. Ja, toen vond eigenlijk niemand dat echt politiek. Dus we zijn in die zin al een heel eind opgeschoten. Ja. Dus daar ben ik wel optimistisch over hoe we dat gaan doen. Zijn er nog mensen in de zaal die een vraag hebben? Twee vragen, top. Ja, ik heb een vraag aan Marleen. Een heel goed verhaal. Jij zegt, die minister, zullen we dan maar zeggen, moet heel erg inzetten op die kaders. Dat lijkt me ontzettend goed. Maar jij zegt ook enorm die handhaving. En ja, dan kijk ik toch naar de financiële wereld, die toch ook een hele evolutie heeft meegemaakt. En op dit moment gaan alle banken
zitten niet honderden, maar duizenden mensen in op het moment om hun geld schoon te krijgen, om onze banken schoon te krijgen, om het criminele geld eruit te halen. Dat is met een hele goede regulering gebeurd. En je ziet dat dat een enorme omwenteling heeft gegeven in de financiële wereld, want ze voelden zich ineens verantwoord. Ze vonden, zoals elke burger dat vindt, het is te gek voor woorden, dat wij crimineel geld van de maffia in de banken hebben zitten. Dan zou je met zo'n voorbeeld, waar het dus eigenlijk heel goed gaat, ook daar ben ik heel optimistisch, kunnen we dat dan niet, als we heel hard inzetten op die kaders, niet beter op die kaders en die regulering inzetten dan op die handhaving? Want moeten zij zichzelf niet gaan reguleren? Moeten ze zichzelf crimineel, we hebben crimineel geld, maar je kunt ook criminele websites hebben. En die mag je toch wettelijk verbieden en zeggen, kom op jongens, Facebook, dit mag je niet faciliteren. En daarop inzetten en dan vooral dus op dat eerste punt van jou, die kaders en die regulering. En zichzelf laten handhaven. Want volgens mij is het niet te doen als wij het gaan doen. Marleen, en ik zag dat Jan ook wilde reageren. Nou nee, het begint bij dat je de wetten... Kijk, het lastige is, er zijn wetten, daar kan je ze al aan houden. Maar dan moet je dus wel in staat zijn om ze daarop te wijzen. En als wij niet bereid zijn... Kijk, als je het nu hebt over voedselveiligheid... Dan hebben we daar kaders voor gesteld. En vervolgens kijken we dan of er... Dus als je nu de supermarkt ingaat en je koopt kip, zelfs hele goedkope kip, dan is de kans vrij klein dat er dioxine in de kip zit. Kan gebeuren, maar dan is er een enorm proces waarmee dat ding, waarmee die kip weer teruggehaald wordt. En dan allemaal proces. Als je kijkt hoeveel wij investeren in voedselveiligheid... dan is wat we in het digitale domein aan hygiëne doen, aan digitale veiligheid, is echt miniem. Dat valt in het niet. Terwijl dat een minstens zo groot domein is. Dus het gaat mij erom dat het wel natuurlijk kan je regels stellen, maar je moet wel dan het instrumentarium hebben om die partijen bij de les te houden. En dus ik zeg niet dat handhaving de oplossing is. Ik zeg, als je wet hebt, moet je handhaven. Nou, en dat staat nu echt onder druk. En we nemen het niet serieus genoeg. En de investeringen op dat vlak, die blijven achter. Die worden weer naar een volgende periode doorgestuurd. Ja. En daar maak ik me gewoon heel veel zorgen over. Maar ik ben een beetje in zelfregulering. Ja, ik ben een beetje klaar met zelfregulering. Ik geloof dat is, hebben we 25 jaar geprobeerd. Dat de industrie zichzelf zou reguleren. Nou, die digitale, in ieder geval de Facebooken van deze wereld en zelfregulatie, daar vertrouw ik echt niet op. Jan, jij wilde ook nog even reageren. Nou, aanvullend daarop, kijk, er is gewoon een grondwet. Als je oproept tot haat of geweld, dan valt dat niet onder de vrijheid van meningsuiting. Dus dat is wat ik ook continu zeg in de Kamer. Er is natuurlijk een heel groot grijs gebied, wat met deze nieuwe social media platformen, dat is het probleem. En ook zeker het aantal. Maar mijn punten, want ik noem mezelf ook kaders, maar die gingen dan over, inderdaad, we hebben verschillende punten genoemd. Je moet aan de voorkant kijken, je moet ook aan de achterkant kijken. Dus ik denk dat in die verantwoording, transparantie hebben we vaak gezegd, daar zit ook heel veel winst in om te zeggen tegen bedrijven die algoritme gebruiken, overheden die algoritme gebruiken, want ja, waarom zou je daar eigenlijk onderscheid op de hoofdprincipes in maken? Ik heb dus inderdaad, naar aanleiding van in ieder geval mijn verleden in de financiële sector, 2 jaar geleden in de Kamer voorgesteld om in ieder geval ook derde partijen naar zoiets niet alleen te laten kijken naar bedrijven of de financiën of de leningen goed zijn geregistreerd, maar ook te laten kijken naar algoritme gebruikende bijvoorbeeld social media platformen. Dat zij zich verantwoorden waar de risico's zitten, waar problemen ontstaan en wat ze daaraan doen om gevaren voor burgers, onze democratie, ons land te mitigeren. En een heel simpel soort transparantie is al dat zij zichzelf daarover verantwoorden openbaar. Niet via een eigen website, maar in een formeel proces. Daar zou je dus ook wetgeving voor kunnen maken. Ja, en ben je het eens met die handhaving, wat Marleen zegt? Nou ja, handhaving natuurlijk. Als wij wetten hebben die verbieden dat je oproept tot geweld, dan moet je dat handhaven. Maar dat is dus niet zo makkelijk. Want zoals dat nu gebeurt, is dat social media bedrijven zelf bepalen wat ze eraf halen en wat niet. En dat je dan eigenlijk naar Silicon Valley moet bellen als politicus als je wil weten of dat wel de bedoeling was dat eraf gehaald wordt. Dus ja, natuurlijk moet je de wetten die je hebt in het land handhaven. En daarom moet je ook, daarom, dat is misschien wel, dat
breng ik altijd op aan het eind van dit soort discussies. Je moet uiteindelijk, in ieder geval als politicus, als je wet wil maken, ook heel concreet worden. Dus dat grijze gebied, dat moet je dus ook heel concreet over worden. Mijn oplossing daarvoor is in ieder geval, zou helpen als die bedrijven zelf zich verantwoorden over hoe ze daarmee omgaan. Dat je zelf kan kijken wat ze in die algoritmes wel en niet aanpassen om bepaalde polariserende of tegen de wet ingaande boodschappen te neutraliseren. Ja, helder. Ik was vooral nog benieuwd naar hoe jullie de rol van onderwijs hierin zien en hoe en of het onderwijs kan worden aangepast om ervoor te zorgen dat dit in de toekomst duurzaam in de toekomst beter gaat. Ik denk namelijk zelf dat, en het werd al eerder een beetje genoemd, dat er nu een soort heel stigma om technologie en digitalisering heen hangt, dat het allemaal heel moeilijk is en niet te begrijpen. En pas als je 3 master degrees hebt ergens in, dat je erover mee kan praten. En dat juist heel gevaarlijk is, want dat creëert een beetje de ruimte voor grote techbedrijven om om hier een beetje een soort monopolie over te hebben en dat de gewone burger hier niet over mee kan praten. En ik denk juist dat met een klein beetje extra kennis mensen veel meer vragen kunnen stellen over hoe een model is opgebouwd en welke aannames worden gemaakt. En dat het dan eerder een gesprek wordt in plaats van een soort one-way street. Dus persoonlijk vind ik dat onderwijs daar veel aan toe kan voegen en ik vroeg me af wat jullie daarvan denken. Ik zag Jan heel erg knikken. Nou, ik ben daar mee eens. Wat ik net ook zei, technologie wordt ook vanzelf steeds meer politiek. En het is echt heel anders nu dan 4 jaar geleden. Dat mensen, er gaat nu weer campagne gevoerd worden. En kiezers gaan gewoon vragen aan politici. Wat ga jij doen om mij veilig te houden online? En mensen zien ook, ik zal een voorbeeld van Marleen nemen, dat in tijden van corona is het heel fijn dat alle kinderen nog les kunnen krijgen als ze niet naar school kunnen online. Maar daar gebruiken ze wel allemaal 1 systeem voor. Dus technologie is politiek. Het is een maatschappelijk debat geworden. Ik heb zelf ook maar 2 graden, dus ik kom ook een eind. Maar ik denk dat het eigenlijk niet nodig is. Want het is gewoon ons leven nu. Nou, dan komt er, ik weet niet of dat bedoeld werd, maar bij onderwijs ligt natuurlijk ook een heel stuk digitale inclusie. Dat is denk ik ook heel belangrijk, dat je mensen eigenlijk van jongs af aan bij een opleiding ook al digitaal burger laat worden. Maar daar zien we denk ik met z'n allen, zoals net gezegd, ook een enorme versnelling in. Ja, ik denk dat als het. Er zijn heel veel aspecten qua onderwijs. Het eerste is dat. Gewoon letterlijk. Hoe krijg je dat nou mee als je op de lagere school of middelbare school zit? En helaas is dat nog steeds niet op orde. Dus informatica, dan wordt. Ik pas dat er zelf bij dat mijn dochter moest kiezen voor zo'n vakkenpakket. En dan kom je en dan zegt ze, informatica, dat is als je dan heel goed in scheikunde, wiskunde, natuurkunde. Ja, dan is het voor jou misschien wel te doen. Ja, dat is, terwijl wij in de Waag hebben wij maken-educatie in een fablab. En dan komen kinderen van allerlei achtergronden, allerlei leeftijden vanaf. En dan is het eigenlijk, wat gaan we vandaag maken? En de ene keer is het iets met knutselen, analoog. En dan is het met zit je zomaar een hardware te solderen. En voor je het weet, ben je nieuwsgierig en wil je meer weten. Dus als je vanuit nieuwsgierigheid begint of vanuit creativiteit begint, kan je zoveel meer mensen meekrijgen in wat digitalisering en technologie is. Maar als je het eerst gaat zeggen van het is informatica heel erg moeilijk voor jou, dat ga jij niet snappen. Ja, dan houdt het op. We hebben publieke bijeenkomsten waar we mensen in een avondje leren wat AI is. En niet omdat ze dan zelf AI gaan programmeren, maar wel dat ze snappen wat het verschil is tussen de verschillende genres in AI. En dat ze dan zelfs kunnen spelen met een applicatie en zelf een heel klein datasetje kunnen trainen. En dan snappen hoe dat werkt. In ieder geval de principes werken. Dus waar het eigenlijk om gaat is dat mensen principes leren. Ja, dat kan je heel erg goed doen vanuit een andere perspectief dan alleen maar vanuit een beta-perspectief. En ik denk dat die werelden veel dichter bij elkaar kunnen komen. Dus het splitsen in die verschillende domeinen, wat we nog steeds doen, op lagere scholen, middelbare scholen, maar ook in de universitaire wereld. Dat je of voor het een of voor het ander gaat. Daar zit iets mis en er zit ook echt iets mis in de perceptie. Dus er is een neiging van de alfa's
om te zeggen tegen die beta's, jullie zijn de loodgieters. Jullie moeten maar een beetje zorgen dat het werkt. En er is een neiging bij beta's om te denken, die alfa's snappen er toch geen moer van. Wij zijn veel belangrijker dan jullie. En wij snappen wel hoe de wereld in elkaar zit, want wij zijn heel erg intelligent. Ja. Ja, die twee werelden, die twee percepties, dat heeft echt geen enkel nut. Je kan eigenlijk alleen maar naar technologie kijken vanuit die beide perspectieven. Van wat is betekenis? Hoe werkt het? Wat willen we ervan? Dus we moeten in plaats van innovatie, van we gaan zomaar innoveren op niks af, moet je zeggen, waartoe willen we innoveren? En zeker in tijden waarin alles van onze hele planeet, inclusief virus, in rep en roer is. Ik zou je eerst moeten zeggen, wat willen we nu van onze wereld, van onze toekomst? En hoe kan technologie daar een rol in spelen? En dan moet je dat echt gezamenlijk met elkaar doen. Ja. En je kan het niet meer loszien van elkaar. Je moet integraal kijken. Ja, dat lijkt me een mooi bruggetje naar onze allerlaatste gast van vanavond. We hebben het al heel veel gehad over de burgers en de individuen en wat die allemaal wel niet moeten doen. En daarvoor hebben we Rudy van Belcom uitgenodigd. Hij doet onderzoek naar de impact van technologie en ook de effecten daarvan op de democratie. En die gaat ons als burgers, als individuen, wat tips en tricks geven. Ja, dankjewel. Leuk om hier te zijn. Ik mag afsluiten, dus ik zal het ook kort houden. De vraag die vandaag centraal stond was, wie mag er sturen met data? En ik ben gevraagd om eigenlijk kort in te gaan op de vraag, maar wat kun je eigenlijk zelf doen? Want we hebben natuurlijk best wel wat abstracte vraagstukken nu de revue laten passeren. Maar het is ook wel nuttig, denk ik, om jezelf af te vragen, ja, wat kan ik nu eigenlijk zelf doen? Misschien als leek, misschien als kenner. Maar er zijn een aantal praktische dingen die ik graag nog eigenlijk als handreiking mee wil geven naar deze interessante inhoudelijke avond, om ook te kijken van, ja, wat kan ik nu zelf doen? Voordat ik dat pleidooi begin van het sturen dus eigenlijk in eigen hand nemen, moet ik ook wel erkennen, er is een holistische aanpak nodig. Uiteraard. Het is en. Dus en we hebben regelgevende kaders nodig. En we hebben verantwoordelijke bedrijven nodig die algoritmen ontwikkelen die misschien niet uitsluiten, maar juist verenigen. We hebben educatie nodig, onderwijs moet mee. Maar als burger zelf, als consument, als gebruiker hebben we natuurlijk ook nog wat te doen. Namelijk, we hebben een verantwoordelijkheid. Want zoals onderzoek laat zien van Deloitte in dit geval, van dit jaar, dat er maar eigenlijk vrij weinig mensen zijn die de algemene voorwaarden lezen voordat ze een app installeren. Guilty, overigens. Er is dus maar een kleine groep die echt goed die dingen doorspit. Wat ook volgens mij best wel onbegonnen werk is. Ze hebben ook allerlei experimentjes gedaan waarin ze in algemene voorwaarden allerlei gekke dingen hebben gezet. Bijvoorbeeld dat je, als je reageert, een geldbedrag kunt winnen. Nou ja, dat er dus 1 op de 500 of zo pas reageert. Maar het is ook een recht. En veel mensen geven ook aan, ja, wij willen wel dat bedrijven minder in onze data morrelen. Maar we weten niet zo goed hoe. En nou ja, laten we deze laatste minuten van vanavond nemen om daarop in te gaan. En het is ook een belangrijk recht, hè? Zoals Snowden volgens mij eigenlijk het meest treffend heeft gezegd. Als je aangeeft dat privacy je niet zoveel interesseert omdat je niets te verbergen hebt, is eigenlijk hetzelfde als zeggen, de vrijheid van meningsuiting is voor mij niet zo belangrijk, want ik heb toch niets te zeggen. En volgens mij heb je daarmee wel aardig samengevat dat het voor een ieder dus wel degelijk belangrijk is. En het is geen nieuwe discussie. Zie hier een artikel uit 2014 van de bedenker van het internet, van het World Wide Web, die ook al aangaf, ja, data moet dat moet eigenaarschap komen. Mensen moeten hun eigen data kunnen beheren. Er zijn nu allerlei initiatieven wel gaande, zoals datakluizen, waarin je de data als het ware achter een slot en grendel zit en pas in te zetten als je daar zelf voor kiest. Eerder werd ook genoemd van het overstappen naar een ander platform is lastig, want ja, je hebt bijvoorbeeld op Facebook al je vrienden en dergelijke opgebouwd. Nou ja, waarom is het niet mogelijk dat je je vriendenlijst en dus je data mee verhuist naar een andere aanbieder? Krijg je meteen een concurrentiepositie, stimuleert of vermindert eigenlijk de monopoliepositie van die grote bedrijven. Maar zolang dat nog niet mogelijk is, hier een paar kleine, simpele dingen die je kunt doen. En volgens mij is het in te delen, je mist een stukje opmaak. Maar er zijn 3 dingen die je kunt doen. En vaak wordt gesproken over de doe-het-zelf-democratie. Misschien moeten we het dan de deel-het-zelf-democratie noemen, wat je wel en niet deelt. Nou, 3 korte dingen. Je kunt informeren, anticiperen en misschien zelfs ook dingen creëren.
om te beginnen met informeren, laat jezelf dus ook goed informeren. Ben op de hoogte van de dingen die goed en slecht zijn voor bijvoorbeeld je privacy. Zie hier een leuk initiatief van Mozilla. Die hebben een webshop ontwikkeld in aanloop naar de feestdagen, vrij handig. Privacy Not Included, waarin ze aangeven welke smart devices wel goed zijn voor je privacy en wel niet. In dit geval noemen ze het dan welke zijn creepy en welke zijn minder creepy als het gaat om privacy. Er zijn allerlei goede initiatieven waarin je eigenlijk verzameld kunt vinden wat je zelf kunt doen. Zoals hier Fix Your Privacy van Bits of Freedom, waarin 6 hele pragmatische, concrete tips staan vermeld hoe je zelf aan de slag kunt met het beschermen van je gegevens. Data zelfbescherming misschien zelfs. Maar ook hier de Data Detox Kit, waarin je eigenlijk ook heel eenvoudig weer ziet wat kun je zelf doen. Maar informeren is dan niet genoeg, dan moet je dan ook op anticiperen. Wat kun je dan doen? Simpele dingen zijn het vaak. Bijvoorbeeld je locatiegegevens wel of niet delen. Dat zijn eigenlijk hele simpele dingen waar je misschien niet eens zo bij stilstaat. Alle settings in je telefoon staan natuurlijk automatisch op wel delen. Dus dat is één avondje misschien een keer sleutelen in al je apps en al je instellingen, et cetera. Maar daarin kun je al veel beschermen. Andere simpele dingen, meer incognito searchen. Dat je dus je profiel eigenlijk minder makkelijk laat opbouwen en dus minder makkelijk laat zien wie je als gebruiker bent. Er zijn ook allerlei initiatieven, innovatieve andere tools zoals Startpage, een Nederlands initiatief, of in ieder geval in Nederland ook actief, waarbij je dus privacyvriendelijk kunt surfen, waarbij je dus geen profiel opbouwt. Je moet wel even de tussen aanhalingstekens nadelen daarvan accepteren, want geen profiel betekent ook dat het systeem niet weet wie je bent. Oftewel, als je googelt of nou in dit geval startpaged, dat moeten we dan opnieuw gaan leren denk ik, op kapper, dan kan er elke kapper komen. Niet de kapper in jouw omgeving, in jouw straat met jouw voorkeuren. Dus dat is even wennen misschien weer. Maar privacy is meer dan alleen maar gegevens op je telefoon en de data die je achterlaat. Je biometrische gegevens, je loopt in een winkelcentrum rond, er zijn camera's steeds meer met of beeldherkenningssystemen. Die kijken ook mee. Wat kun je daartegen doen? Nou ja, er zijn ontwerpers die zich steeds meer aangesproken voelen, gelukkig, om in dit tijdperk ook wat te doen. Dus niet alleen maar regelgeving, niet alleen maar kaders, maar ook gewoon design, ontwerp, andere gebruiken. Bijvoorbeeld hier een Nederlandse ontwerpster, Sanne Wekers, die een sjaal heeft ontwikkeld waarmee je niet meer herkenbaar bent voor een herkenningssoftware in een camera. Innovatief. Of hier geïnspireerd op 1984, het boek van George Orwell die al over Big Brother is Watching You sprak. Een pocket, zoals ze het noemen, een unpocket eigenlijk, die je in je kleding kunt dragen, waardoor al jouw devices van de grid verdwijnen en jijzelf dus eigenlijk ook. Kleine beginnetjes zullen we ze noemen, maar inderdaad, zoals Maxime Februari zegt, het gaat niet alleen maar om privacy, het gaat dan niet alleen maar om de gegevens die je achterlaat of deelt, het gaat er vooral om wat ze met die gegevens doen. Dus als wij onze eigen data kunnen gaan beheren, als dat alleen de ruwe data is, dan hebben we volgens mij nog een probleem, want het gaat veel meer om wat is die bewerkte data? Hoe worden ze toegepast achter de grenzen of achter de schermen? Wat weet je wel en niet? En in de meeste gevallen weet je dus eigenlijk vrij weinig. Zoals we ook kennen, documentaires als The Great Hack op Netflix, interessant om te kijken. De Cambridge Analytica-schandalen weten we allemaal van. We twijfelen overigens inmiddels ook of de impact wel zo groot is van dat soort targeting, micro-targeting. Maar er zijn allerlei andere principes die nu gelden. Dus sturen met data is ook sturen op jouw mening. Sturen op wat je vindt van dingen. Sturen op wie je dus online treft. En gelukkig, zou ik willen zeggen, zijn daar ook weer mensen die daar interessant mee omgaan. Zoals hier jongeren beter leren begrijpen hoe algoritmen werken en hoe ze deze dus kunnen confusen, bedonderen als het ware. Dus ik zou ook als laatste willen zeggen, ben minder voorspelbaar wellicht. Ook online, ben minder voorspelbaar. Laat het algoritme je niet in een hokje plaatsen, want dan kunnen ze je dus ook niet op die manier profileren. En wat ik daar zelf nog als laatste aan toe wil voegen is, ja, technologie is niet neutraal, dat erken ik. Technologie is zeker niet neutraal, maar slechte technologie bestaat eigenlijk niet. Er bestaan alleen slechte toepassingen. Dus we moeten volgens mij met z'n allen gaan nadenken, inderdaad, wanneer we wel of niet technologie inzetten. En ik hoop met deze paar praktische tips de avond mooi af te sluiten, zodat jullie ook naar huis kunnen met toch nog een beetje hoop op je eigen data zelfbescherming. Dank jullie wel allemaal.
Ja, bedankt Rudy van Welkom. En bedankt ook aan alle andere sprekers hier. Aan Marleen Stikker, aan Jan van Middendorp. En natuurlijk aan onze twee Zoomers die er tot het einde bij zijn gebleven. Tom van der Meer en Brenno de Winter. Geweldig bedankt dat jullie er allemaal waren. Dit was de laatste in de driedelige serie over democratie in digitale tijden. En ze zijn allemaal terug te kijken, toch? Ze zijn allemaal terug te kijken. En net als de vorige avonden geven de deelnemers hier in de zaal graag één exemplaar van onze bundel mee. Mocht je thuis kijken en ook zo'n bundel willen hebben, dan kan je mailen naar info@raadopenbaarbestuur.nl. Stuur even je postadres en dan doen we er eentje op de bus. Nou, geweldig. Heel erg bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. En jullie heel erg bedankt dat jullie hier waren. De laatste avond met publiek de komende weken, denk ik. Dus hopelijk tot een keer eind januari, begin februari. Ja.